Ja, goeiemiddag en welkom in Weensum. Het is de tweede zaterdag van augustus en dat beschut traditioneel dat hier het Fries kampioenschap vierleppen verlept wordt. Zo'n 1957, dat beschut is juurt voor de 60ste keer. 5 categorieën, daar springen we in. De famkes, de vrouwen, de jongens, de junioren en de senioren, de topklasse. De klasse natuurlijk met alle eigen, vooral op rug te binnen mij. De grote kanon. Vraag is Joert, waar worden de opvolgers van Arne Galema in de topklasse, Hiske Galema bij de vrouwen, Sietse Bokma bij de junioren, die nou in de topklasse springt, en van Gerard Hoijsma en Maureen Poijs bij de jongens en de famkes. Die beiden doen net met mij, die kennen dus net meer een titel winnen, de eerste draaien wel. Nou, dat even vooral. Wij willen even kwart voor u zien, wielst op dit moment Jouke Jansma, de voorzitter van het Leppersboen, het openingswutje doch. We binnen er voor het eerst vanuit het begin bij, want dat niet wel dit van jou we draaien, we doen nou van jou het dus we laten jou de hele wedstrijd zien. En dat doen we together met commentator Freek Wijma en Hendrik Murk Haasta, die staat hier bij me, us kenner en analist. Hendrik, welkom alweer en geweldig dat er weer bent. Dogie is naar die commentaarpositie, pakken de wedstrijd op together met us commentator Freek Wijma. Ja, we kennen naar Freek Wijma, die dus op een commentaarpositie zit. En je verder bij de handnemmerscel om door deze wedstrijd heen te rennen. En ik zou zeggen, een soort willen. Ja, en dan kunnen we dus eindelijk los met de 60ste editie van het FK in Weensum. Arne Galema staat te midden. Ja, voor hem is dit een heel bijzonder FK. Hij staat hier als titelverdediger. Zijn hele lange carrière wondervliegen hier voor het eerst die Friese titel, die zilveren pols. En dit hier gaat hij bekendmaken dat hij met zijn vrouw Renske naar Zeeland emigreren zal. En dat dit dus zijn allerlaatste FK op topniveau worden zal. Hoe sta je dan op de batter? De vrouwen topklasse, de junioren topklasse en de senioren topklasse. Een van de toppers die bij de Arne Heren zien mochten. In het vierleer peloton. Klassementswinnaar, Nederlandse titel, Friese titel. Absolute trendsetter in het vierleerberij. Daar zullen we afscheid van nemen met naar dit FK. En hij is blij met de lotting. Hij zei, ik ben blij dat ik als eerste liepen mooi. Isbrand weer lekker blij dat hij er meteen achterom mooi. En Isbrand, dat is sowieso wel een beetje de grappigste van het waar. Die zei, het wordt een Galema show, joh. Nou, ik mocht het vermelden op televisie bij deze. Dus waar wacht je daar? Nou ja, Arne Galema is naast Bart Helmholt de enige Fries die verder leefde als 21 meter. Alleen nog Galema die dat maar 1 keer officieel, 2 keer officieus. En Bart die kan er een bladzijde mee vullen, 21 meter sprong. Maar verder had net 1 dat flikt. Nee. En is toen dus 12 wedstrijden te pakken. Zijn beste seizoenprestatie lag op 20 meter achter zon. Arne Galema, zijn eerste FK-sprong. Zit voort lekker in de stokje, hè? Zit er voort lekker in. Daar gaat er! Jongen! Oh, is dit een begin, hé? Allerast. Nou, de eerste finalist is bekend. Oh, dit is klasse, hè? Piekenvel, werkelijk weer. Die lijn van de Galema Show is begonnen. Ja. Maar nou ben ik benieuwd hoe vier het is, want het is een blauwe tuin. Ja, het is heel heeg in de 20. Direct die controle. Ja. En hij kan al zo slim snel klimmen. Hij hoeft net eerst stil te staan en hij perst hem eruit. Hartstikke rug. Het is verder dus voor hier, hè? Komt er op het boord. Hij is nu al verder als de winnende sprong van verleden dier. Even meten. Goh. Een droomsprong. Werkelijk weer een sabbegeest. Fantastisch. En wat doet het met de rest, hè? Die schrikken hun natuurlijk.
En dat hoort ze. Ik wil de rest als wel zien, want je bent meer mensen die het graag nog wat zien laten willen. Ja, dat was het even zien. Nog meer vertoond. Het FK wordt iepen met een 21 meter sprong. Absolute sporthistorie. No. Ik mis hem nou al, Takemir. Ja, maar dat geven we niet al best. Bus, regelijk. Hoe besteedt het? Ja, normaal. Jochem van der Zeker wist toch helemaal de zilveren pols, maar dit ken ik zo'n beetje worden dat het gekker en gekker gaat. Er is maar één man op de wereld die net won met een 21 meter sprong. En dat is Jacco de Groot. Omdat Bart Helmholtz er toen oerheen sprong. Precies. En dat zou er iemand wet wel kennen. En dat is nog steeds net onmogelijk, maar hij had nog wel hele sterke troeven, hè? Hij had zelf ook even zoiets van. Hoe is het mogelijk? No. 21-16 als PR. En dan, jongens, 21-08. Bizar. Deel 12 van de Galema Show. Isbrand Galema, wat doet die? Die begint echt aardig, ja? Die begint echt lekker. Het is wat minder vier. Ja. Maar net onaardig, hij kent er nog een lijstje. Begint maar een dikke centimeter. Maar dat is voor hem ook maar een beginsje. We zullen haast het rollen vieren, want hij is niet net tenminste. En misschien dat het maar het wel oorsteekt. Clubgenoot aan, dat hij denkt van nou, zo moet je dus een FK beginnen. Gewoon. Ja, de wedstrijd stikken springen, dat moet er maar blikken. Maar met die sprong Del zetten met de rest er maar op stikken bieden. Marit van der Wal. Hier bent aardig. Ja, pak meters. Ja. Oh ja, die ligt voor de EWC waar hier de baas is. Marit van der Wal, roem oer die linie van 15 meter. Een heel sterk begin echt voor haar op dit FK. En daar zit de volgende Frieske trui. De Frieske trui van de klassementsleaders. Dus de gemiddeld sterkste springers. Freek Kramer van het Heidenskip. Oeh ja, die gaat echt vlotte richting een beetje bol in koers. Maar die echt een heel degelijke beginsprong. Ja, roem oer de centimeter. Nou, als naar jocht en een beetje stariger, dan komt hij echt in de buurt van die 18 meter. Ja, voor Frederik is dit een heerlijke sprong om uit te beginnen. Je kan maar verder. Stok hem wat verder, die mooie lucht. Het lijkt altijd zo makkelijk beginnen. Ja, hij klimt zo makkelijk, zo licht. Heerlijk leper kan dat te zijn. Schijnbaar moeiteloos, maar ondertussen. Ah, dit hier kan een joggetje meter. Fantastisch, hè? Ja, de wedstrijd is in hier batst. Ja. Op een manier die wij zelf ook nog nooit meemaken gehad. Hier ben ik sprong oer de 21 meter. Ja. Nee, je hoopt eigenlijk als publiek ook wel een beetje dat de wedstrijd hem opbouwt naar een climax. Maar ik denk dat we... Dat ken nog steeds trouwens. Ja, en dan wil ik hopen dat er nou zo gebeurt. Maar 21-08, jongens. Hij is er nog. Freek Kramer. Dat let me wel wezen op Bart Helmholtz had elke oorlieper een persoonlijk record nodig om aan het te passeren. Ja, ik deze Theo Hopma. Eer pakte hij hier in Weesum met een nieuw persoonlijk record de Frieske titel. 20 meter 83, maar dat is alweer wat jaren alleen. En ik Theus wil heel graag een keer die 21 meter grens passeren. Theus Hopman, nou die gleed nou bij de insprong al naar beneden. Ja, corrigeert nog wat, maar weet eigenlijk al van nee. Let is er maar in. Concentreren op de volgende twee, dit zal net genoeg wijzen. Jitske van der Sluis, die gaat te vier uit koers om de rest van de vrouwelijke schrik om te jagen. En op de middelste batten zullen we Jetse Bokma. Dat is ik zijn jongen die dit hier in een dik persoonlijk recordsprong van Santje 84. Dat kan Jetse Bokma. Voorzichtig beginnen.
stokje wat deze leper broekt is om de stok op de precies de goede lengte van de hand te zetten. De stok, de polstok, die het heel iets verder het wetter in. In uw stiert, Hendrik, dan zetten we die stok en dan zetten we een beetje oranje, houden we hem in de hand. Dus we zorgen dat het toch weer wat begint te miserien. En dus de motten uit voorzorgpreventie even naar binnen teert worden. Even een spotterke. Ja, dat is jammer. Dat brekt de wedstrijd nou. Ik had net het idee dat een prot uitkomt. Dat wordt ik al wel lichter, maar ja. Het hoeft ik maar te motteren. En die Pols die krijgt een soort filmlaagje die wordt schippen gelet en dan is het net meer vertrouwd. Nee, zo simpel is het. En ik ben verleden met de eerste. Je had de indruk dat het zilver wie het doorslaan. Maar juist ik op het publiek en peer toch al van die show de paraplu op. Maar de rest heeft ook iets van jongens, wat u betreft kunnen we wel verder. Nou ja, wat u betreft in principe ik wel. Dus ik wil mooi, hè. Isbrand het zelfs een beetje smile omdat anders zoveel je hebt het. Ja, het midden ik wel. 2 handen op 1 buik, maar ja, daarvoor ben je twaalling, zou ik maar zeggen. De gunfactor bij de jongens onderling is gigantisch. Ja, laten we nog één keer zien, want dit is een fenomeen, hè. Arne Galema, hij zit er voort lekker in en hij is zo krachtig. Hij kan ik heel snel boppen komen. Hij hoeft net niet eens helemaal stil te staan. De haan oer de top en hij pakt lengte hè, met die uitsprong. Hij is misschien net helemaal gestrekt, maar denk erom dat hij kracht zet met die haan. Als nou zo is, kan hij nog ietsje verder. Want ik denk dat er de maximale lengte qua stok inmiddels hier, 3,24 meter. Springt ik net zo 4. Dan kan er maar die uitsprong Frederik nog een paar decimeter pakken. Maar ja, dus dit bent droomsprongen. Alles klopt. En het leuke van zijn droomsprong is, die zit er eenvoudig uit. Omdat alles klopt. Het gaat in één keer goed, het gaat terug, je geen rug, je viel het zelf. Hij komt met de klimslagen perfect uit, handen op de top, drukken. Ja, dit is... Zo'n sprong ken ik persoonlijk 2 uur achter mijn conscient en dan krijg ik elke keer bij Piekenvel. Dit is leuker dan de mooiste film, vind ik. Super, ja. Super. Fantastisch. En het is nog maar het begin, denk ik. Ja, laten we het hopen. Ik bedoel, Bart sprong je natuurlijk 2 jaar verliezen op het FK 21,42 meter. Toen weer er al kampioen. Dat springt toch hoors. Maar die komt Muffen nou wel weer op. En dat is hier tevens het scoresrecord, hè? Ja. Dus, en als we dan het scoresrecord hebben, ja, dan komt dat Nederlandse record toch in één keer weer enigszins in beeld. Wat staat op 21 meter 64. Nou ja. Het mooi van u. Ik zei al het channel hebben, zou je me dan toch 4 springen willen door het dan hier? Ja. Dan staan er 5 camera's op, dan hebben we dit alle hoeken. Precies. Maar dat is makkelijker zijn als die in vanzelf. Ja. Nou, de motten ben weer uitrollen. Het weer maar een stoerke, gelukkig. En dus kunnen we de 3 weer oppakken. Want laten we wel wezen, we gaan er maar 3 van de 5. 3 van de 8 topklassers gaan. En er komen nog kanonnen als Helmholt en Bronsma. En wat laten die straks zien? Wie de vrouw is dit kleer Akkeneel Talsma. Akke Talsma, maar wat zien we ook zeggen. En die had ooit echt al eens 16,44 sprong. Ja. Maar dat die vorig seizoen dan. Ja. Deze lukt sprong. In elk geval over het famkesbaltje hebben. Dat is al een opluchting. En nog roem achter Marit van der Wal. Simon Willem Hoeksma, ik sta een outsider in deze juniorengroep. Die had soms ook hele 4 sprongen. Nou, ik denk dat hij tevreden is met hoe hij dit FK uiteindelijk zet. Ja, ik sprong wist absoluut met 4 keer. Niels Koetsier gaat helemaal uit koers. Ja, ik is wel trokkelen, want jou die net vallen. Nee, Niels Koetsier uit de A-klasse omheen. Promoveert naar de topklasse. Ik mij omdat bijvoorbeeld een Hannes Carrion blesseerdrekker is. En dus net meer meidwaan koer. En let ik het hege turngehalte. Dit is toch echt een D-score, hè? Absoluut. Ja, maar dan vangst hem maar wel uiteindelijk de klap een beetje voor de regen op. Het is juist het net volle meer. Vroeger, want ik ben al een oude man. Ja, dat zegt het hem wel eens vaker. En Henkje Mierdem uit Heidenskip bijvoorbeeld. Die doen net oors. Die hier meer werk van de kaprollen van de sprong. Dat terzijde, maar
Dat zijn van die dingen die staan je niet meer bij. De koprol. Een beetje recenter Henk Skivink. Ja, die geeft het goed dat ik, ja. Die kwam er wel 4 man. Die had een speciaal keelskeer, dus moest er heel iets aan het hier hebben. Ja, geweldig. Ja, Marieke Jelsma. Tweezel. Ik daar wat lept. Zit al een schotje stevig in deze vrouwelijksgroep. En Marieke Jelsma, met een PR van 14:31, die kan zomaar meedoen om die finale plakken. Ze nou tempo mij ziet klimmen. Nou, dat komt er in deze sprong nog net helemaal uit. Maar ze had nog 20 goede. Ja, dan komen we toch bij meer favorieten in meer categorieën. Hè? Rutger Piersma bij de junioren. 18:84 als PR. Als dat hier springt, dan is er finalist. Neem dat maar van mij hoor. Maar het moet even gebeuren op deze dag. Maar ze zullen eens dit rustgevoel hebben. Eerst je eigen wedstrijd hebben. Heel degelijk seizoen, hè. Nummer 12 van het klassement. Nog geen titels. Maar altijd erbij. Maar altijd erbij. Sinds in Zingen dus Jonkje Dep. Ziet er redelijk uit, maar hij begint voorzichtig. Ja. Jouwt ik niks. En de stok nog een heel eind verder gaan. Sietse Bokma. Ja, de verrassing vliegen hier. Stier lang op een zilveren pols als junior toen. En begint hier echt goed, hè. Hij zit met verhit te hele. Oeh, die gaat erachterom. Ja, dit is een prima begin van Sietse Bokma. Nog wel op een eerbiedige afstand van Arne Galema, maar dit is toch wel de opening werd erop hoopt hier. Ja, dikke jochentje meter en dat is heerlijk. Dan was je absoluut in de finale en dan heeft hij jou sprongen. Met even op gang komen met klim, Detrop pakt er ik net die top. Maar je kijkt maar verder, zeker. Grappig is dat Arne hem coacht. Ja, ik denk dat we wat te krijgen hè. Vliegen hier stiert er voor Arne. Ja, dat weer nog even. Als junior en toen precies. Pas in de finale kwam Arne er doorheen toen. Ja. Oeh, en Klaas Genauta, wat kent die? Die echt alles Friese kampioenen. Ken die hier voor het vlammen? Ken die hier voor het een redelijke afstand deel zitten? Maar ze zal nog net tevreden wezen. Klaas Genauta, de vrouw in vorm. Winnaar van Burgum, winnaar van NFM. En bij de junioren haar jongere broer Jan Teerdenauta. Die toch echt wel een van de favorieten is voor de juniorentitel. Jan Teerdenauta. Voorzien we dit seizoen toch wat onder de maat. Kan die voortdurend wat snel letten. Jan Teerdenauta. Nou, die komt er redelijk omheen. En die komt in de buurt van het balsje. Ja, prima begin van Jan Teerdenauta. Maar dan vraag ik toch even jouw attentie voor deze man. Want ik heb niets correct met hem praat. En hij hier van mij zeer verrassende mededeling, namelijk Bart Helmholt leert hier zijn allerlaatste FK. Na dit hier stopt hij als toplepper. Verrassend, want hij hier zijn ik wil afscheid nemen in Burgum op het NK 2018. Maar hij verneemt ons zijn leeftijd maar die vierde springen, die 21 meter sprongen. Hij maakt er zo lang van herstellen. Hij zei, ik kan dit net meer zo volhouden. Ik maak keuzes, meidje. En dus is dit een heel beladen FK. Arne Galema voor het laatst, maar ik deze man, Bart Helmholt. Ja, dit is breaking news, wat je hier hebt, Frederik. Oeh, de legering.
Ondanks dat er leeg in die stok zit, waait er nog 4 over de 18 meter. Maar ja, dit zal hem net tevreden stellen. Nee, laten we hopen dat we en Anne en Bart aanst in die finale zorgen dat ze het omdenken van het publiek krijgen wat ze verdienen. Want dit binnen toch wel de gezichten van de laatste zo'n 8, 10 hier lepperij hier in Friesland. Maar ik de boet. Ja, mislukt die sprong, jammer. Maar inderdaad, ik denk de meesten thuis ik dat die alleen maar de molen hier zitten van... Wat gebeurt er bij de vrouw? Nee. He, van wat is er gaande? Nou, daar is het uitlijn, Bart, het zijn niks stop. Dan is de enige eigenlijk Frederik Hesse wie er het niet vertrouwen van de wedstrijd zijn het. Hij zei tegen in de pauze naar de commentator Johannes Haastra. En ik meld het direct dat hij het publiek vertellen kan. Ja, er zal een enorme commotie loskomen naar de wedstrijd richting Bart. Dat kan het missen. Het is voor die nijs, het is voor mij nijs, het is voor u allen nijs. Polstuk Boon Holland, zijn rivaal Jacco de Groot. Het zal voor iedereen een donderslag bij heldere hemel zijn. Ja, absoluut. Dus wij joggen naar Jarno Hoekstra. En dat is toch wel een outsider in de juniorengroep. Jarno Hoekstra, die gaat toch te vier uit koers. Maar hoor hem in de gaten. Daar ben we zeker nog net van. Oh, hij had nog 2 sprongen te gaan om zich te melden in de top 3 bij de junioren. Bas Tolboom. Ik van de afdeling Griep Sjerk. Ik een van de jongens die altijd in de top van de A-klasse leert had. En nou ik troscoot is. Onder andere omdat Alwin Vonk vanwege zijn opleiding net meer topklasserwijze koer. Dan komen er plakjes vrij. Die hij dus opvullen mocht. Bas Tolboom. Die had de stop te scherp. En die begint met een wiersprong. Ja, dat ik eerlijk Fries kampioen bij de vrouwen. Dat is Hiske Kalama. Vorig jaar eigenlijk niets. Zal ik je poststellen. Hiske Kalama. Die al 3 keer winnares van het FK. Werd van de laatste keer Vliene hier. Zeer verrassend. Wat kan Hiske Kalama hier? Zij begint nou toch redelijk. Maar tevreden zullen ze net wezen. Vliene hier kwamen ze vanuit het niks op het heegste treedje. En ik op het NK werd ze toen pas in de allerlaatste sprong voorbij leerde. Hier is zilver. Ja. Is ex-aan dame die nooit trosstreepje kist. Want zij kan samen 4 springen. Maar... Ja, hele coole kikkerik. En ze stiet er altijd op die grote wedstrijden. Dat is eigenlijk een zekerheidje. Volkert Velstra, de nummer 8 in de juniorengroep. Hij mij dus als laatste beziekje om in die top 3 te komen. Oeh, ik een hele misgreep. Ja, dan is de sprong direct. Die kan de prullenbak in, dat weet ik zelf. Hij kent er hem leidje. Ja, dat kan een keer gebeuren. Ian Ham is. Gouden focus weer om. Hij is nog 2 sprongen te gaan. En Helly daar dan alles maar uit. Naar Bronsma, ja. Ja, die zal helemaal schrokken wezen. Want zijn persoonlijk record is 20,98. Hij sprong ook al 20,97. Maar die 21 meter, die had er nog niet geleerd. Nee. En dat zal er goed warm hadden, want ons pakte de titel je net. Legt hier een absolute smaakmaker op FK's. Maar ja, uiteindelijk moest hem een keer winnen. Dat is logisch. En dit hier, 8 dooioorwinningen. Klassementsleider. Mooie voorsprong op de nummer 12 Anne Galema en de nummer 3 Bart Helmholt. Dus echt degelijk de beste lepper van Friesland op dit moment. Maar jongen, gaat het om die ene sprong. En die loopt nou op in ieder geval 21 meter. En 8 centimeter. Nou. Zo zou maar kennen, hè? Maar aan de andere kant viel jongen je wetter dat die sprong een keer komt. Ja. Dat Bronsma, ja, meters pakken, meters PO. Nee, die gaat uit de koers. Ja. Springt met de hakken op de 18 meter lijnen. Nou, dat zal hem net fleurig meidje, maar er is nog niks aan de hand. Hij had nog 2 sprongen. Hij had echt al zien laten dat er hier in Weesum 4 springen kan dit seizoen. Nart, die zorgen we dadelijk wel weg.
goed, eerst die goede Oosterbel zetten. En hij zet hier die dikke centimeter al. En ik even stellen dat we toch een zeer bijzondere eerste ronde meemaken in die topklasse. Om 2 dingen. Ja. De 21.08. Maar ik denk nog meer om die breaking news van hey, Bart stoppen. Dat is toch... Ja, het is beide zeer bijzonder. Ja, een piekenvel moment. Van Anne wisten we het. Hè? Die had ik een oren reden. Die gaat achter Rens komen als je vrouw. Want die kreeg een geweldige kans er in Nieuw-Zeeland. Maar Bart, ja, het altijd zijn. Tot 2018 ben ik erbij. En dat rent de oors. En dat moeten we respecteren en accepteren. Maar goed, hij had nog een doel, hè? Dat roept er het hele hier al, verleden die raak ik al. Ja. Ik wil een keer dat Nederlands record in handen hebben. En hij zei ik, als alles klopt, dan weet ik zeker dat dat erin zit. En uiteindelijk klopte ze, kreeg zowat alles. Hij had nog een fractie meer tijd nodig om die uitsprong perfect in te zetten. En er dan goed uit te komen. Dus, nou ja, we wachten jou. Maar mondiaal was zeer tevreden geweest als je allereerste Anneke Broersma. van deze meeting. En dit is nou je Voor haar tweede sprong. Ja, gaat redelijk staren hoor, maar het klimmen gaat net vlug genoeg. Nee, die maakt het alle gedaan in haar tweede sprong. Nog een outsider. Bobby Zwaagman bij de junioren. Nou, die liet het nou in elk geval nog net zien. Maar hou hem in de gaten. Dat is in finale springen. Fjouwer luxe sprongen had deze man nog oer. Om dat allerheeste doel, die Nederlandse record, te hellen. Anne Galema. Kan die voor het Versa 4? Kan die voor het Versa heen? Nee, hij gaat nou in koers. Nee, hij zocht het al. Bolwer 3 ging. Maar ja, niks om de hoorn. Hij stiet dik op kop. En hij had nog 3 sprongen over. Dus hem zoeken we nog. Ja. Ja, hij moet, die sprong met bij dat gele streepje. Nou, daar zitten justjes onder. Ja, dan is het krek wat te rappen. Vierleppen is een heel raar speeltje met dat. Met alle je klappen. Dan komt dat een sprong van heen in de 20 of zelfs over de 21 meter. En als zijn sprong dan justjes net goed is. Dan slag het dat dus net. Deels bij de vrouwelijke Anneke Broers, maar toch trek je nog een zondag helle. En dat ik het goed zocht. Nee, dan stiet ze daarna nog direct op het 4e plak. Er zullen wat bij maken, want de drompelafstand bij de vrouwelijke is op dit stuit 14 meter trekje van Akke Tolsma. Dit is de leadster bij de vrouwelijke, 15 meter 20, Marit van der Wal. Maar neem maar van mij hoor, dat hij er eigenlijk nog wel 2 meter bij springen wil. Ja, nou in ieder geval eerst maar eens een meter. Ik denk eens een dikke 6 bij de dames, dat is de hele goede zaken dus, want dat is hier nog nooit bad. En ik zeg het gewoon dat de rest van de vrouwen, Akker 14 tredje, Glasken Auto tredje 23. Dus ze hebben een aardig gotje. En ik heb nog mooi dat via de Zuidvrouwtje. En dat is natuurlijk afstand die nog even. Springt maar een lange polstok bij de vrouwen, 11,5 meter. En zij zetten dan ik nog eens een lange top op. Van alles bij elkaar op dit stuit 74 centimeter. Lijkt het wat zo worden. Ja, nou, het zit erom. Krijg verder of ongeveer gelijk. Ja. Maar de stok kan nog wel wat verder vallen. Precies. Freek Kramer. Die heeft onder leading, maar liefst 1 centimeter verschil op Jan Teer en Auta. Santje 30 om Santje 29. Hij zal hem verbeteren willen. Hij kan die stok ook klimmen. Hij kan zijn vlug klimmen, maar dan moet er net een vlug in. Nee, dat doet er nou wel. Nee, hij moet nog even oerlijn worden met de coach wat ze de volgende keer doen met de stok. Ja, deze man hier dus een beetje tip. Weer waarschijnlijk even een beetje in de war met de naam, maar het kan nog steeds. Oh. Sure. Oh. Ja, het is wel de Galema show. Hij maakt het er zo van, maar goed, hij pakt er geen wat op. Maar ja, het publiek op de hand. Het is een acrobaat. Sure. Hij doet zijn reportage zien hoe de uitsprong erin heeft. Maar hij zei, nou, leden, alsjeblieft.
Hij wint er niks mee, maar het plaatsje is mooi. Het is wel mooi. Het publiek wil ik wat zuider. En hij gaat luisteren naar Evert Wilstra. Die juist zei van ja, ze kiezen nou voor het klim. Ik wil die uitsprong wel weer zien. Nou Evert Wilstra, dat is een uitsprong. Daar hebben we iedereen weer. Ja. Oh, het lepper. En ja, prachtig. Maar goed, hij zit nog net volgens mij bij de beste 4 op dit site. Maar we straks even... dus dan, Sontje 88 is op dit moment de 5e afstand naar het Bronsma. Dus Isbrand zult dan straks even geconcentreerd en serieus te werk moeten om die top 5 te halen in de finale te bereiken. Zie maat Hennis Carion, dat wie die man van die fantastische uitsprong zien in Lien. Pakt het onder zijn over de pols mij die. Ja, die hebben we wel onderling. Tjitske van der Sluis. Ken zij roddelje om die top te rijden. Tempo erin hoor. Tempo erin hoor. Dit is te min. Wel 3 meter, maar net genoeg. Want dan maak je roem over de 4 meter. Wil je op in de vrouwje top te rijden. Sinds de ervaring ben ik blij dat het gewoon mooi van kinderen FK. Ik weet ook dat het moeilijk wordt om die finale te hebben en om te winnen. Ken Jetse Bokma van een verrassingswarrie. Jetse Bokma. Ja, je hebt echt weer uit koers. Ja, maar ik denk dat er wel aardig tegen de buurt komt van in ieder geval de top 3. Want dat is, ja, maar zegt je zo'n 20 op dit stuit bij de junioren, hè? Ja. Om de finale te halen. Op dit stuiten. Komt natuurlijk nog een hele hoop jebbers. Theo Hopma. Ken die met vlammen? Theo Hopma, kan er maar op horen? Nee, dat kan er net. Maar er zit alweer 3 in. Ja. En hij hoeft bij Hopma maar 1 keer terug te gaan. Dan weten we wat er kan. Hij zal nog metertjes erbij gaan matten voor de finale, maar hij had nog een sprong. Dat is een goede reis. Ja, ik ben wel benieuwd. Hoe zou jongens straks reageren? Als Bart zoiets van, hé jongens, dit weer mijn lijst FK. Ja. Krijgt hij dan zo iets van, nou, dan hebben we volgend hier een concurrent minder af. Nou, in het geval van Theo's, die had altijd achter Bart omsprong. Precies. Altijd. Ja. En dan sprong Theo een keer exceptioneel 4 en dan sprong Bart er nog even correct nog even nog in. Op 1 keer hij dan in het FK. Precies. Ja, dit is een man die zweeft. Ja, zo kijk ze. Mooie kerel om zo te zien. En ik val op zich net op man, ja, dat terzijde, maar dan weet dat wel nog, is ik niks mis mee. Maar ik vind het wel, ja, het zijn heerlijke boys, die Owen en Isbrand Galema. We kunnen niks horen. Daarom zeg ik mis ze eigenlijk nog wel. Ja, we missen ze nog wel. Zeker het duo. Maar goed. Aka Talsma. Zit er kreeg bij, hè? Maar 4 meter terretje volgens mij. Is gewoon wat, hè? Sure. Daar is Aka Talsma, hè? Ja. Oer de 15 meter, die doet mij volledig mee. Bij die vrouwensgroep. En dat doet ze vaker. Ja, dat is in 1 keer dat niks. Ze ziet er keurig uit, beheerst. Krijgt het die te klimmen, maar neemt het die te klimmen. Ja, mooi hè. En perst er nog wel een eindje uit. Stok van 11 een hele meter. Geen topke, dat doet ze straks wel. In de tweede sprong in de finale. Kan het missen. Met stip op 2. Ja, dat is toch een verrassend gebeuren. En FK bij het zijn, altijd verrassingen. Simon Willem Hoeksma. Ja, die begint nou echt verder te springen. Kopral weer nog vlugger. Maar die kloppen door van het opdraaien. 15 meter 10 voor Aka Talsma melden we hem nog. Niels Koetsier beziek je zo om ek binnen die finale in de buurt te komen. Maar dat slag het in deze sprong nog net. Dus we stiekem wij al een behoorlijk niveau in deze wedstrijd. Nou, ik vind het zo voordat we bij de finale zijn. Frederik, het is vind ik, een heel kwalitatief, goed FK. Als juist hoe weinig mislukte sprongen, hoe weinig weersprongen. Dat zou toch enkel wat. Ik heb een hoop wat te rappen hoor. Nou,
Dat heb ik persoonlijk lauwer, want dat is maar verder dan dat ze draaien maar inkukelen, omdat ze te volle wegen. Ja. Ja, het is ook wel lekker waterliepen. Als het te warm is, dan wordt het een beetje loom in de voeten. Dan moest de hele dag maar bij het skaat wat opzietje. Nou, daar hebben we het, maar deze simmer geen last van. Elk nadeel heeft zijn voordeel. En dat komt er heel aardig uit. En inderdaad, je viel dat we toch wel lekker naar een climax daar werken. Dat is uitstekend. Dames is een categorie junioren. Hopelijk zitten er ook mooie dingen om te komen. Marike Jelsma, kan zij nog wat zien letten? Het lijkt al beter dan haar vorige sprong, maar het is op eerbiedige afstand van de taptreier. Anne Galema voor alweer een heerlijke afscheidstoersprong. Hij shot even naar de pols, maar hij zocht even waar zijn clubgenoot Sietse Bokma. Die beide mannen strijden hier nog om de zilveren pols, maar dan in de juniorencategorie en de seniorencategorie. En ik denk dat we wel steeds kennen dat Sietse Bokma toch wel de revelatie van dit seizoen is. Trouwens, eerste Iers senior. Gewoon keihard in die top 4 haast alle finales meespringen. Dik PR. Hij is voor mij de outsider van deze dag. Ja. Rutger Piersma, de junioren. Ja, die kent al wat meer meters, meidje. Die kent, ja zeker, die komt echt in de buurt van die centimeterlijnen. Sietse Bokma, kan die nou een keer bronnen? Hij hier er al zo lekker. Nee, deze keer gaat het te vlug. Nog onder de 18 meter. Maar voorlopig zit Sietse Bokma er nog prima bij met die 94. Laten we dat net vernemen. Dat is gewoon het tweede plak in de wedstrijd. Ja, op eerbiedige afstand. Maar ja, 94. Het bloed aan. 16 meter 70 is er voor Rutger Piersma. En dat betekent dat hij goede zaken doet in de juniorengroep. Ja, Klaas Kanout, dat zal ik wel denken. Ik sting dan op dit stuit buiten die top 3, dus er moet wat gebeuren. Ja. Want met name Akke Talsma, in de vrouw die Thomas net 1, 2, 3 een hele hoop rekening mee houden. Je weet dat ze het kent. Anna-Jet Leyenaar had het voorspeld. Zij denken om. Ja. Akke Talsma kan samen voor een verrassing zorgen. Maar ja, dat kent deze klasse zelf weg, ja? Absoluut. Zit ze nou beter in de stad? Ja, dit lijkt het beter. Dit lijkt het al wat beter. Komt ze? Ja, die komt echt in de buurt van die 15 meter lijnen. Zo kennen we haar weer. Zij meldt zich gewoon weer in die top 3. Ja. En dat is prachtig, want dan met Hiske Galema die dan tweede sprong heeft. Die moet straks weer vol aan de bak. Daar is het al lang naar doen. Nee, die dames zijn goed bezig. Ja, prachtig hè. Giet ik heel makkelijk. Ik echt een sprong, dat juist hem bezig om die finale te halen. Nog net echt bezig, maar de kampioensprong te maken. Eerst moet ik naar die finale en dan zullen we verder. Nou, voorlopig lijkt die missie geslaagd. En daar is het broertje Jan Tegenauta. Ja, ik die wil graag. En die had hem nou beter staan. Hè? Die had de stok een stuk beter staan. Hè? Pakt hij dan de leiding? Oh ja, maar roemersievers, hè. Jan Tegenauta laat weer even zien dat er nog zeker mij docht. En daar wordt de ranglist op de kop zet. Dit is een lekkere afstand, Jan Frederik. Dit is een lekkere afstand. Poep, poep, poep. Ja, en deze man, die kunnen we toch zeker net missen in die finale. Hij moet hem nog plaatsen. Ja. Bart Helemaal, kan hij nou echt een keer vlammen? Kan hij nou echt vlammen? Hij had hem echt goed staan. En kan hij dan die meters? Nee, krijgt net genoeg. Maar dit is wel de opbouw die we van hem kennen. Elke sprong een meter, een meter verder. En dit liep het erop. Eerst 18 meter bij de junioren, 18 meter 21. Bart Helmholt. Ik dwaande mij zijn afschietstournee. Ja, deze opbouw die buiten helemaal zin is net verkeerd. En hij docht gewoon wat er altijd die 1869 in zijn eerste sprong. Nou, dit is volle verder. Dit gaat roem oer de 90 meter, misschien wel richting 20. Ja, en dat is juist Frederik, hoe breek dat er gaat. En hoe er werkje met om die stak dan nog zo min mogelijk breken. Dat petje jou, hè. Dan
is Arne ik nog net van deze knaap hou, ja? Nee. Melanie Heijns. Ja. 20 meter traaien kunnen we melden voor Bart Helmholtz. Met stip op het tweede plak, Arne en Bart. En dan hebben we toch ons dreamfinale. Zouden we die graag zien willen. Toch wel wis. Wil we nog even zoeken naar Melody Heijns. Die heeft toch heel aardige zaken docht in die vrouwensgroep. Want die noteert, als ik het woord heb, 14,72 meter. Zo. En is nou dus de nummer 3. Nee, Klaske, want we hebben 3... Klaske weer, sorry. 14,08 weer, sorry. 14,08 van Melanie Heijns, 14,72 voor Klaske Nauta. Jarno Hoekstra. Oeh, ja, die staat wel stil, maar die gaat... Oeh, deksel. En nu komen we in de knoei met die stokken. Ja, dit is dus een situatie dat er een Pols briekje op de middelste batten, wielst op de voorste batten geleerd wordt. In dit geval weer het Bas Stalboom. En die krijgt dus aanzien van de technische commissie een nijensprong. Hij mij oerspringen. Dat weer te gevaarlijk. Ja, heel enkel gebeurt dat wel eens. En dat gebeurt, dat kan ik alleen nog maar gebeuren als de springers te vlug achter elkaar terug springen. Ja, er zijn situaties. Kerst net vol aan. Het gebeurt. Nou, dan is het mooi dat er een technische commissie is. En die heeft het ongetwijfeld doen. En die zal zijn best zeggen. Pak even die tijd. Dan krijg je straks alsnog niet waar de sprong. Oeh, ja. Hiske Galema. Had hij niet een traaie vrouw voor gaan staan. Krijgt toch Klaske Nauta uit de top 3 wipt. Ja, fantastisch. Het was eronder bij de vrouwen. Hè. Kwalitatief super. Ja. Maar joh, vrouwen weet ik, dat moet Hiske nog. Dus... En het gek is, ik heb het gevoel dat hij die 15 gaat, maar dat kan. Dat moet nog even. Goeie loop. Nou, klimmen. De Pols gaat net al te hard. Klimmen. Nee, ze komt correct te kwad in deze sprong te mezen. Maar de Pols stiert net echt verkeerd. Nee, die sprong, dan is weer het. En dan is de sprong nou ja, eigenlijk al een beetje voorbij, maar dan wordt het werken. Te leger in. En dan moet je even prakkaseren, Hiske. Van wat ook straks beter, wat ook straks oorlog is met de coach. Ik denk hetzelfde plakje de stok en dan gooit erin. Dat zou ik zeggen als coach. Maar ja, wie ben ik? Ook heel goed wie hinten me wel vrij als coach. Maar ja, Frederik, ik ben hier daar. Maar we weten inderdaad, nou, dat waren onder Klaske Nauta maar 14,72 meter. Ja, dan hoop je dat Nart toch ik de finale helpt. Hij stiet ook nog vijfde. Ja, maar Santje 88 is net genoeg, dat weet ik wel. Maar die gaat er ongetwijfeld doorheen. Want als er een stabiel seizoen had, maar gemiddeld altijd oer een jongetje heen, dan is het wel naar de brons. Maar dit is Volkert Velstra in de juniorengroep. En die moet hem zelf oertreffen. En die zit wel heel heeg. Maar ja, ze nemen risico's. Ze moeten nou niet risico's nemen, want anders zit je er gewoon net bij. Nee. En je hebt Nart in die top 5. Daar ben ik toch wel even benijd. Nee, zit er net in. Nee, Blikse gaat. Dat is 18 of jou hoor. Nog net. Age Hulder. Zijn trainingsmaat notabene. Ja. Nou ja. Naar Bronsma. Die zal nou het een en ander riool zetten. Die komt nou een stuk verder. Ja, de redder. En die meldt hem met een keurige, dikke jongetje metersprong. In die top 5 werd hij natuurlijk echt thuisjet. Het is een ijskonijn, Frederik. Maar just nou toch even die opluchting hè, van Blikse Kaat. Als het op het reddensprong aankomen leest. Hij is zo sterk. Hij heeft zo'n kracht in die arms ontwikkelen van het winter. Hij gliert omheeg. Ja. De orenbinder was jaloers op het. Het gaat schijnbaar moeiteloos bij hem. Oh. Nee, maar dat glimke wat Ruud dat samen met komt prachtig. Ik denk trouwens, bij hem, ja, dat lijkt mij een 20 meter notering. Wat brengt er... Ja, 20,02. 1 centimeter onder zijn trainingsmaat. Bart
Nou, wat kroept dit lekker. Nee, nog hebben we al 3 sprongen oer de 20 meter die finalist binnen. En we binnen er nog net, denk ik. En wat zijn we in de voorbeschouwing? De grote man, ze zijn wat minder de laatste tijd. Het is duidelijk stilte voor de storm geweest. Nieuwtje 94 van Siets is echt krap om 20. Ja. Dit is een zeldzaam heeg niveau dit hier. Het is bizar. Het is echt bizar. En het is nog maar de tweede ronde. Ja, dit Hinneke duurt, ik weet het net, maar de bult zit... Misschien maar ze vast wat uitgraven. Ja, de bult zit vol. Als je tussen voor de buis zitten, net om huis maar bloed zitten, want dit speeltje is correct begonnen en in al lang net voorbij. En dit wordt een geweldige climax, denk ik. Daar zitten de trainingsmaten. Nart Bronsma, Bart Helmholt, Age Hulder. Aan de bak. Zit er niet zo goed. Straks wel. Knap die fjouwen. Fjouwen. En het zwaar. Knap die traaien. Knap die traaien. Even teamholis. Ja. Door is 20 zoiets. Het hele team hier zit er bij elkaar prachtig. En het weer mooi wat Nart zei, hè? We moeten aan de bak. Ja, dat hij op een Fries kampioenschap, meneer Brandsma. Dat is nog een keer zo. Je moet aan de bak. En dit is dus Bas Stolboom die de pech hier dat krijgt. Jonken hem de pols waar zijn pols kwam en hij mij dus op nij springen. Die wiersprong is net geldig. Hij mij nou oerspringen voor zijn tweede ronde. Bas Stolboom die krijgt nog wel het voorderde punt, maar ja, nou gaat er toch wat te vlug oer. Nee. Hij spart hem voor zijn tredsprong. Maar weet je wat ik wel aardig is, Frederik? Die 8:23 van Isbrand Galema, dat weer een beetje de showsprong, hè? Maar die prachtige uitsprong, is wel 8:23 geworden. Is toch gewoon op dit moment genoeg voor finale. We krijgen nog een volle ronde, maar we moeten wel eerlijk wezen. Arne, Bart, Nart, Sietse, die zit al in de finale. Niels Koetsier kennen we nog goed hebben, tevens Hopman natuurlijk. Isbrand heeft zelf nog een sprong. Ja. Dus daar zit dus maat. Het liep er wat een sprongje van. Zat er zei ik dat voor het publiek, die wil ik wat. Nou, hij ziet het ook eerst vijfde mooi. En, voorlopig is er van beland. Ja. Hol. Officieel had Arne Galema in wezen nou nog 3 sprong voor het grote publiek. Ja. Daarna vertrekt er een meisje-vrouw voor 3 hier naar Nieuw-Zeeland minimaal. En de kans dat hij ooit weer op het hoogste niveau acteren zal is dus heel iets. Dus ik zou zeggen, ik ga ervoor zitten, geniet ervan. Want deze man die liet zien allerbeste lieperlijstje. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Zij zullen onderhouden de prijzen dus toetrekken. Voor de mensen die het nog net weten, de polstok is 11,5 meter. Je moet er maximale verlengstuk op zetten van 1,74 meter. Het zie je net verbazen. Die stuurt inmiddels in het wetter. Dan heb je een polstok dus van 3,24 meter. En dan springen deze man sowieso sprongen van oer de 21 meter. Ja, ik bedoel dat zeer indrukwekkend vind. Top atletiek. Het is dat het net in Oorland beoefenen wordt, hoor, wie dit zo'n Olympisch nummer worden kennen in de atletiek. Alles zit erin, hè. Het atletische vermogen, het coördineren van al die spieren, met alle je klappen. Schitterende sport. Oeh, nou hier er een misgreep direct al bij een insprong. Ja, veel trek. Nou, spietig. Ja. Niks van de hoorn. 21 meter 08 achter je naam aan de hoogheid. Dan maakt de rest net zo vol meer uit. Nee. Het is jammer. Hij hier graag natuurlijk misschien er nog wel wat binnen in. Maar hij had nog 2 sprongen. Bobby weer natuurlijk ook hier dit zo meest kan tippen, omdat het er altijd stiet. Ja, nou, daar komt hij. Ja, die meldt hem aan de top. Schrijf je hem nooit uit. Nee, dat is weer van die aparte lijpers. Op grote wedstrijden staan ze er altijd. En hij moet er wel van werken, ja, want het moet ook griezelig en snel. Lietse klimslaagjes. Maar perst toch een mooie sprong uit. En dan ik de top 3 bent, denk ik. En dat weet er zelf wel zeker, dat is dat is mooi. Dikke centimeter van Bobby Zwaarman. Oort, Nederlands kampioen. Jongens, Fries kampioen. Ja. En nou dus als junior gewoon bij de beste traaien. Centimeter 14 kunnen we noteren voor Bobby Zwaarman. Dan mag bloed er wel op een wip staan.
Dat in de tweede afstand. Maar goed, dat met de rest maar dus dan. Coach Pieter in beeld. 2 coaches in het Heidenskip. Pieter Haastra en Riens van der Wal. Maar het is de dochter van Riens van der Wal. En Riens uit één ding. Pieter coacht mijn dochter. Dit om de situatie thuis enigszins in stand te houden. Dus ik kan poer best met elkaar opzitten. En dat wil ik graag zo houden. En dat werkt het uitstekend. Maar dit veelt natuurlijk de hitte adem van de concurrentie. Ja. Dus ik denk dat hij de stok juist wat verder zetten heeft. En ze bouwt het natuurlijk wel mooi rustig op. 15-20, 15-32. En nou op naar die dikke 15 of zelfs mooie liedje 16 meter. Dat zou prachtig wezen. Tweede sprong van Marit van der Wal. En de stok stiert wel stil, alleen die draait ik direct. Ja, die zal echt denken van, laat mij nog eens beziekje en nog dikkere afstand mee te nemen naar die finale. Want dan hak die maar vast. Maar die zullen ze toch straks lepen matten. Nou, de koning van de uitsprong. Op de oorsprong staat even Wilstra zei. Isbrand Galema. Springt nog eens uit, maar dan uit het puntje. Isbrand Galema zit weer aardig in de stok. Hij zit weer aardig goed in die stok. Ja, verbetert hemzelf aanmerkelijk. Maar een justmoment van die hechte is de uitsprong dus al volle moeilijker. Daarom gebeurt hij net zo vaak meer. Want een stok van halve meter kan deze jongens alle helemaal gestrekt doet. Maar in die laatste 2 meter verhoort er wat. En wat kan Freek Kramer? Stiert nog correct 16 centimeter boven Bobby Zwaagman. Freek Kramer, ja, die zit nog beter. Maar hij gaat echt best scheef. Hij gaat echt scheef, ja. Nee, die blijft staan op Santje 30. En dat betekent voor eerst het tweede plak. Ik heb net alle geboortetegels en geboortelevels bij de Haan Frederik. Maar ik ging ervan uit dat zowel Frederik als sowieso Jan Teerde, die mooi nog een of 2 bij de junioren. Dus het is een mooie, talentvolle jonge groep. Bobby. Wilst Isbrand Galema hier toch even zorgt voor een jongetje meter 42. En dat is een hele keurige afstand, hè. Wat wordt dit een superlist qua afstand om überhaupt de finale te halen. Ik denk dat we de boeken 4 nice hebben, maar ik denk net dat er een finale west is. Nee, zulke hege drompel afstand. Frederik de Doren bij maar de Haan op het het. Ja, tussen een jongetje 42 is de 5e afstand. Het is bij Albertoer. Dat weer vroeger het Nederlandse koor van Aard de Wit. Ja. Dat had 20 jaar stingen. Precies. Klaas Auto dus 24 is derde trede afstand. En hebben dus dit soort dames zich oprichten. Dat is dan Tjitske van der Sluis. En die wordt dan behoorlijk aan de bak. Maar ze is nooit. Integendeel. Dit gaat te vlug. Nee, dit betekent voor Tjitske van der Sluis dat zij haar omklaaien kan. Zij kan haar een open bultje en wat de concurrentie doet. Tevens Hopma van Driels. Zinneburg uit Haas, mag ik zeggen. 2 weken link voor de tweede keer. Hij kwam. En nou dwaande om zich. Oh, blikskater. Hij had een volslijne misgreep. Ja. En dan is dit wel de eerste verrassing om dit te gaan. Want Hopma zit een keer net in de finale. Ian vol slijm is. Goh. Weet je wat het gek is? Dat het hij hier in Weesum vaker. Vorig jaar zijn allereerste sprong, die Tomme achteroer. Ja. Zijn eerste sprong Joert, hier hem ik net lekker in goed beet. Integendeel. En dan mist er een wegfinaal. Een voordeel, ik ga echt met hem even in gesprek geweest. En hij verzekert me van dat hij in elk geval hem hier nog wel leert. Nou, daar mogen we dan blij om wezen. Geweldig. Jetse Bokma. Kan die nog wat leuks doen? Oh, die. Ja, maar goed, om bij de junioren in de finale te komen, moet je nevens mij oer de centimeter 14 leppen. En dat had er net. Nee, maar dan moet je het links zien. Zo simpel is het. Ja. Dus dat is een mooie indicatie. Centimeter 14, centimeter 30 en 8 meter 31. Dat binnen de beste afstand. De verrassing op dit moment bij de vrouwen. Akke Tolsma staat gewoon keihard op het tweede plak op dit start.
Ja, dat maakt een behoorlijke verrassing nemen. Ja. En toch pakt ze net een langere stok. Bij de Kelen 11 en heel. Maar ja, als die uitklemt, dan heb je Ja, maar ze best 4, hè? Ja, maar ja, ze krijg ik al aan de pop in. Maar goed, ze giet dus van decimeters. En dat is ik een keuze. Springt tussen met het kopje. Akke Tolsma, kan zij nog eens een keer zo'n sprong uitpersen. Ze zit weer heeg in de stok, maar nou gaat het toch wat te rap in de slotfase. Maar ze blijft voorlopig op een krees tweede plak staan in de tussenstand. En ik zou adviseren, beste coach, beste Akke, zet er straks allemaal een topkop. Want je zult toch verder moeten ik dan die 15-32 denk ik. En op dit stuk maar dat de leiding hebt. Wat een erelist. Ja. De finale senioren nou al. Draaien mee tegen de 20 en 2 dik hoe dat niet. Niels Koetsier, ja, die moet dan een persoonlijk record springen om daar nog bij te komen. Ja. Niks is onmogelijk, maar dat slag het hem net. Dus Niels Koetsier valt al uit de topklassegroep voor de finale. En is daarmee nee, Theo Hopma de tweede. Blijf nog hoor, Sietse Bokma, Bart Helmholt, Bas Stolboom en Nat Brandsma. Ja, Sietse Bokma wil ik graag weer eens oer die 20. Wils Simon Willem Hoeksma voor zijn laatste kans om de finale te helden. De jongeman uit hier, die het zo prachtig glimmen kan, verneemt om zijn prachtige koprol. Helpt het net op dit FK om finalist te worden. Ken je dan? Want dan wordt dat 14,60 meter. Dus zet inderdaad een boeien. Dan reeks snel. Marieke Jelsma. Ik zei, stiert voor haar laatste kans op de finale ronde. En dan moet er vol worden. Dat gaat wat starig, het gaat ook wat scheef. Nee, Marieke Jelsma sluit haar FK-optreden hier al. Met een redelijke sprong. Maar net genoeg om de top 3 bank te meiden. Ja, Sietse Bokma, wat zal hij heerlijk achter op die score staan. Debutant in het grote geweld van de topklassers. En gewoon prima ertussen staan bij een afstand van 9,95 meter. Petje af van zijn topklasse debuut. Vier wij de meeste mensen die van de junioren in de senioren komen, die maar de 1-2 winnen. Hij staat er gewoon, direct vanaf het begin. En regelmatig op het podium. Gelukkig ben er dus ik leppers van de toekomst. Nee, het gaat nou te hut. Hij weet nou van, nou, ik ken straks die stok echt nog wel wat ruimte aan. De loop is goed genoeg. Knal het er maar uit in de finale. Ja, komt er net echt lekker in. En het dan al gauw in de gaten. Krachtensparty voor die finale. Middelste batter, de nummer 12 van het klassement. Komt nooit in beeld. Rutger Piersma van Molkwaar. Nou, die had natuurlijk ik zo'n centimeter fitje. En dat is prima te doen. Dat heeft hij hier al heel vaak sprongen. Maar nou moet het gebeuren. Want voorlopig zit er gewoon net in de finale. Nee. Dat kan nou verhoren. Rutger Piersma zit er goed achter. Hij gaat wel een vleugje. Hij gaat wel wat onder de vlugge kant. Nee, dit is geen centimeter. En dat betekent dus toch enigszins verrassend dat hij er net bij zit. Nee. Klaske Nauta. Kan zij nog een vettere afstand meenemen naar de finale? 16,59 meter sprong ze 14 dagen alleen in Burgum. Klaske Nauta, klimmen, dit gaat met de hut. Nee, dit gaat eerst de hut.
Nee, zij maakt het als een dwaan in de finale. Dat is vanzelf het belangrijkste moment. Maar misschien dat ze toch een beetje zenuwachtig wordt dat het er net helemaal uitkomt zoals ze kent. Deze man. Dat was oors de enige jere die ooit 21 meter sprong. Hij had nou concurrentie gekregen uit onverwachte hoeken. Arne Galema. En dus Sil Helmholt, eergevoelig wat hij is, heel graag even snel laten willen dat zijn Nederlandse koor altijd nog een eind verder is. Maar kind dat je snel laten. Bart Helmholt, zit hij nou goed achter de stok? Kunnen er erachter komen? Nee, dat wordt hem net. Hij moet werken, hij kan ik werken. Maar als die stok één keer wel rondgeeft, dan weten wij wel hoe vier het is. Het wordt een fantastische finale. Het wordt een fantastische finale. Deze lepper in aan het kleerjoertje. Dat kan hij op een briefje schroeven. Dat weet hij zelf, dat weet hij niet. Donders goed. En er gaat er wat moois gebeuren, jongens. Zijn coach, vreemd genoeg, is even op vakantie. Dat kan gebeuren. Er is contactloop. Dat wel. Maar hoe dan ik. Maar ja, precies. Maar die had wel zijn. Er zitten 22 meter rond te komen. Nou, ja, dat zal er goed gebeuren moeten. De leider bij de junioren. Ja, die zit lekker in de wedstrijd. Ja, die 1831 die hier direct wel weer eens even nodig. Want de laatste weekend weer het net super bij Jan Terenhout. Maar hij gaat nou heel lekker. Dit is wel net onaardig. Dit is wel hij springt haast op het balsje. Ik denk dat het trek net verder is, maar hij jouwt wel aan dat hij gemiddeld heel sterk is nou. Ja. Die had het laatste nog niet zien letten. Nee, en dan krijgen we natuurlijk nog Jarno Hoekstra en Volkert Velstra. Maar ik ben de junioren de finale met Bobby Frederik en Jan Teerde. Smullen geblazen, jongens. Heerlijke vierliepmissie. Fantastisch FK tot zover. Melanie Heijns. Kan die dan toch nog voor een verrassing zorgen? Melanie Heijns. Nee. En dat betekent dat bij de vrouwen de finalisten bekend binnen. Want we hebben uiteraard de vierste sprong van Marit van der Wal, 15-32. Akke Tolsma, die 15-10. En dan krijgen we Klaskenauter met 14-22. Allee, ik ben te gauw, want Hiske, die komt nou. Nee, maar wij mannen, Frederik, het wat denk ik gelijk. En alles bijhouden en de commotie van de wedstrijd. Jongens. Ik ben te gauw. Maar gelukkig, de regie had het daar goed in de gaten. Bas Talleboom, die verbetert hem al. Maar ja, als je hier in de finale komt, maar dan maak je eigenlijk hard geleden kennen, want anders dan ben je kansloos. En Bas Talleboom is natuurlijk een uitstekend lepper. PR van 1869 is niks mis, maar in dit geweld komt gewoon krijgt justjes te kwaad. Ja. En dan kan de jongen niks aan doen. Hij heeft ooit waarschijnlijk de A-klasse won. Precies. Maar voor de topklasse, dat is toch een oorniveau. Ja. Nee, want Hiske Galema, die nou de stoksteen heeft bij de vrouwen. Regerend Fries kampioenen. Het zou een liedje stunt wezen. Als ze er net bij zien. Als hij net in de finale zit. Ik omdat ze weer veelvuldig tipt wordt. Dus de trainingsbroekje doet. En dan weet zij het 4,22 meter. Dat heeft ze nodig om de finale te halen. En bij de junioren met deze knaap. Jarno Hoekstra, die met Oede Santje meter 4 om zich te plaatsen voor die finale. Zult er net raar uit het begin, maar het gaat scheef en hut. Dus ik trok Jarno Hoekstra in voor wat betreft de finale. Een streep. Wat kan Hiske Galema? 43 Friese kampioenen. Regerend Friese kampioenen. Dit is alles of niks. 14-22 met z'n helje. 23. Hiske Galema, kan hij nog één keer knallen? Dan moet ze nou terugklimmen, dan moet ze terugklimmen en dit wordt centimeterwerk. Ja. Dit wordt centimeterwerk. Het zo krek kennen. Had ik mijn Jelter op ijs zetten moeten, en dat doen we net.
Maar dat denk ik dat ze jussies... We hadden hoe dan ook een verrassing, want op dat moment gaat Klaske eruit. Ja, precies. En dat komt omdat Akke Talsma zich in één keer meldt bij de finalisten. Nou, Nart verzekerd voor de finale, dus dat springt op zich al lekker. Die drukken er nou. En ook is die richten op die 21 meter en 8 centimeter. Dat is het net. Oh, Hiske Galema, 14:68, dus uit de finale. Klaske gaat terug. Maar wat doet Nart Bronsma? Deze ding is dus blijkbaar toch net zo goed hier. Wist van de finale, want hij is de laatste in de topklassegroep. Nart Bronsma gliert omheen. Nee, gaat best geven, hè? Gaat best geven. Nee, hij sparret hem voor de climax van de medje. Een super finale met super afstand. En dan hebben we nog één sprong te gaan. Wils deze Klaske Nauta, ja, de felicitaties krijgt van Hiske op het nipperke. Dus Klaske Nauta in de finale. En Hiske Galema ontroond als Fries kampioen bij de vrouwen. Ja, dat is toch een... of jouw centimeter is zoer. Maar was toch zo is Klaske net in de finale. Dat wie ik spietig en zoer wist, ja. Kijk achteruit, dat leuk. Precies. Volkert Velstra, de laatste voordat de finale rondes begint, die sluit al met een wiersprong. En dat betekent dat wij u opmeidje kennen voor de tussenbalans. De deelnemers zullen straks al even voorgesteld worden aan het publiek hier. En wij zullen met jou even terugnemen welke mensen in welke finale zitten en welke afstanden erbij hebben. Maar de man van de wedstrijd Oort-Nota is deze man, Arne Galema. Bij de onwaarschijnlijke 21,08 meter in zijn allereerste sprong. Goh, wat kan die een lekker kampioenschap springen. Hij kan alvast voorgenieten. Maar hij weet, ik ben er nog net. Want er is nog zo'n mansje wat je omstapt. Een Bart Helmholt. En die had al zoveel 21 meters in zijn carrière op het boord gezet. Die moet eerst uitschakelen werden voordat hij wist waar ze kan voor mogelijk zijn tweede Friese titel. Isbrand Galema, die zit met die in de finale hier bij de senioren. En hij heeft in Savere gekregen. Het is enigszins de Galema show. En we zijn er nog niet. Nee. In de topklasse zullen we 5 finalisten. Op de middelste batten zullen we straks 6 finalisten. 3 jongens en 3 junioren. En ook op de vierste batten zullen we 6 finalisten. 3 famkes en 3 vrouwen. En die strijden dit hier voor het eerst om haar eigen wisselprijs van de vierste afstand. Dat zou dus nog Sigrid Bokma worden kennen uit de famkeswij. Dan maakt ze een eindje verder. Maar zolang de afstand net scherper steld worden, is dat net onmogelijk. Nee, ik denk het Vardouw en Bente, nou eventjes geen gekke dingen door om samen te zezen. Dan zullen Sigrid misschien wel die vierde sprong maken. Maar stel het een van hun Sigrid voorbij gaat, ja, dan is hij eerst ten meer mee bezig. Hè? En dat is geheel logisch. De eerste die in actie komt in de finale. Vardo van Akker. Want er liggen natuurlijk mogelijkheden. Zij mij het spits aanbieden. Want alle trijlepsters of Bent en Vardo. Hoe komt zij in de pols? Die pols stiert net zo kijk al en dan ga ik het nou toch wel Berbrik. En wat kan Wietse Nauta? De klassementsleider die nou gewoon op derde plak zit. Nee, die kan nou net knallen. Want hij had voort al een misgreep. Zo, die liet het er wel op aankomen. Ja, dan wist het zien van de Sandje wedstrijd. En dan is Stuart toch even tot dusver, ondanks dat die finale helft, min of meer een off-day voor Wietse Nauta tot op dit moment. Isbrand Galema. Ik een perfecte serie opbouwd. Sandje 30, 28 en jongetje 40. Dat is prima, maar er zit er nog meer in. Het zou samen kennen. Hij had het in hem.
Dit is wel er absoluut voor. Ja, het zit aardig in de stokje, hè, maar het gaat toch maar te hut. Ja, veel trek. Geen gekke dingen doen. Nee, die spaart het hem. Nog 1 keer knallen en dan kun je het beter dan goed worden. Het lieke is net zo raar, maar je viel er al van, ja, ik ga te vlug hoor. Nee, ik hel het puntje dan niet meer. Let maar gebeuren. Ja. Nee, ik ben natuurlijk ik Samidje. Als 4 keer springen moest, 4 keer is het wel een enorme krachtexplosie wat er loskomt. En dan moest voorzichtig met de krachten omgaan. Omdat die 5e sprong natuurlijk ik nog een keer vol op de bak was. Broederoverleg. Ja, en dan is dit wel een verrassing, hè, Bente Vlas. Want die maken het voorlopig behoorlijk weer dat ze bij de favorieten neemt is. Zeker weten. En ze stiert maar zo'n centimeter achter zich het ook maar. Ja, wat nou gebeuren? Dit nou te hut. Ja. Ik jou Jack de Douane op die leeftijd dat je dan in zo'n finale even een rekening maakt hoe dokkert, hoe vier matten stok, wat door. Ja, dan is een coach heel belangrijk. Die dat goed onfield. En je de, ja, maar ik zie ze de pieker in de Bart. Ja. Jarig, ja. Ik vaak tipt. Had ik een PR wat vol verder is als de eerste hoogste. Ja, die 1639, daar kan absoluut nog wel wat bij. De man heeft het hier al heel vaak verder sprong naar 1639. Maar het moet even kloppen al hier. Nee, ik direct bij de ingreep. Ja. Ja jongens, dit is net zomaar een wedstrijdje. Dit is een finale en dan gaat het toch correct even oors. Maar hij had nog een sprong. Ja. Hij gliert helemaal met de voeten mis en dan is de volledig de kracht eruit. Ja. Ja, en wat kan deze man? Heerlijk vrij uit springen. Hij debuteert in de topklasse. Hij staat gewoon in de beste finale ooit ertussen. Hoe krijgt er het warm waar? Nieuwtje 95 is gewoon een prima afstand. Ja. Maar ken hij nog meer? 2060 is zijn PR. Ziet ze Bokma. Kist nog eens een keer wat chill letten. Ah, de dreiging hè? Hij valt on. Prima, maar het wie het nou nog krijgt net. En hier het Suske. Sigrid, ja, dit is dan echt een moment om die kampioensprong te maken. Hè? En eigenlijk, je we stiekem een beetje naar die 15-32, want ze ken ik samen die zilveren pols van de vrouw in de muur. Ken het wel, maar ze niet beter vleugel. Ja, weet je, ik net. Dwat ze dan te min te wegen met de pols? Dwat ze hem net 4 keer te zetten? Of rint ze gewoon vol huderen? Ja. Dat is niet meer overtuiging. Ja, even een beetje mediaus. Ja, dan komt die huis zet er ja. Ja, zing wel meteen ook dwapel. Ja, ze coachen me qua onderling. Alle leppers aan mij vanzelf. We even de laatste tips van Tinker om de volgende keer. Beetje dit, beetje dat. Ja, en dat doen ze gewoon bij de concurrentie. Ik zo krijg ze weten van ik dat er meer. Er is een hoop waardering en respect voor een topsprong. Hè? Dat het in het lepperswereld zit. Dat is in alle categorieën zo. Want in welke sport gebeurt het nou dat een concurrent tips jouwt van Tink test straks even om. Dan kan je misschien mij nog voorbij. Hessel Haastra. Voorlopig is hij de spekkeper. Maar hij zal zien afstand uitbreiden wollen. Hessel Haastra, dit lijkt het net zo gek, hè? Hij gaat wel heel briek. Ja, hij gaat te briek. Te briek. De 3 ging eerder. Ze vallen wel onder, jongens, hè? Ja. Ze bezieken het wel. Maar een topsprong meidje, dat is een van de moeilijkste dingen die erbij zijn. Het is toch een beetje bij de famkes en de jongens de spanning, denk ik. Hessel sprong natuurlijk centimeter 21 op de dwakamp in Polsbroekerdam. Eigenlijk de enige Fries die en Frederik Kramer, hè, die sprong direct zijn PR van jongetje draaien en de rest van de ploeg liet. U is even in de steken bij Verlende, hè? Maar dat terzijde. Nart. Ja, wat kan Nart Brandsma? Hij was de man van het voorseizoen. 4 wedstrijden had hij en ieder al 4 jaar won. Ja. Er kwam dan een heel bosk achterom. Maar hoe is het op dit stuit, mijn Nart? We hebben was vregen, best net de betiet in vorm. Nee, zei hij, dat komt goed.
En het zou ik samen goed komen kennen, maar de laatste weken is hij wat minder dominant als in het voorseizoen. Had ik mijn oren te meisje vanzelf. Ja, gemiddeld springt er wel het feest. Alleen het FK is net een wedstrijd voor gemiddelden. Nee. FK is een wedstrijd voor uitzitters. En die kan komen. Nat Brandsma, no omheen, no rug omheen. Nou, dit keer werd een hutje. Ja, die houdt hem ook in. Ja. Just ik praktiseren. Ja, het moet ik al hier klappen. 21.08, dat is ik van Nart de ultieme droomsprong. Ik wil heel graag die van de meter eens een keer pakken als Stredder Friese. Het zou een geweldig moment wezen. En hij kent het, dat weet ik al eer. En hij had er niet een sprong voor. Fantastisch atleet. Neem ik het niks aan. Maar hij gaat simpel wel krijgt de rap. Hij krijgt net genoeg tijd te klimmen. En hij dat had puur te meisje maar hoe vier zit de stok. Hij krijgt hem net stil op dat derde punt. Ja? Want die 18 meter 21, dat is het wel. Het op zo'n record is zo guldig. Van de tweede keer hard worden, tevens. Dit is zijn haaste. Zijn haaste. Friso. En de laatste avond is maar een paar weken nog. En dit is Klaske. Die leeft al zo lang mee dat je haast net leeuwen willen dat ze nog maar 20 jaar is. Nee. Had dit seizoen echt oerwagen van is het wel verstandig wat ik terugspring, want ik ga rechtklachten en ze kreeg een zweepslag. Maar had toen besloten van ik pas mijn training wat doen, ik spar me wat meer en ze springt records en ze wint titels en hier rent het weer. En hier komt Klaske Nauta. Klaske Nauta kan zijn voet knallen in de finale. Klaske Nauta die komt in de buurt van de 50 meter line. Ik denk wel dat het haar vierste sprong is op Nauta. Ja. Maar ze bleef er wel mee op het tweede plak staan voorlopig. Ja, en ik zou als Sigrid zijn. Oh, daar pakken we eerst. Ja, attentie, want dit beeld zullen we takken meer missen hadden. Bart Helmholt. Want die begint hier ons zijn afschietstournee. Zijn laatste FK. Hij won al niet nog een keer. Bart Helmholt. Valt hij die 21 meter om. Bart Helmholt krijgt er een geoordeelde punt. Geert de Rjocht. Hij gaat net de Rjocht. En wat scheelt dit een beetje millimeters. Want op dit Rjocht trok je het. Ja, dan weer dit de eerste afstand best. Je markeert hoe griezelijke weinig gewoon. Al die stok. Even het juiste spoor houdt. Het ziet er prima uit. Hij viel al snel. Hij gaat in elk geval oerdeerde punt. En nou komt die afwijking. Ja. Ja, schande. Loop die stokkers Rjocht. Dat en denk ik vrees dat het oerbaltje in hem. Had ik dan de Jacco de Grootje, die hebben van de Polsbond Holland, die stuurt die stok. Ja, nog het maar eens op die hechten. Maar doe kerst een stok beperkt sturen, net helemaal. Nee. Maar de Hollanders beheersen dat beter dan de Friesen. Ja. Maar de dreiging is gigantisch. Oh, ik ben blij dat er nog een sprong had, want hij weet het plak van de Poolswitter nou. Absoluut. Ja, dan markeert niks aan. Ik kan alles horen. Ken Akkertalsma voor nog meer verrassingen zwarren. Zij stiert maar 22 centimeter achter Marit van der Wal. Kan zij hier als eerste de finale op een kop zetten. Akkertalsma, nee. Hier nou al een top op een pols, maar ja, als er net Rjocht doorgaat, dan hij er net van. Hè? Nee, precies. Ja, deze man verwacht ik nog wat van. Freek Kramer, die had het echt al op verscheidene keren dit seizoen snel en echt in de finales dat hij daar nog hoe heen kent. Freek Kramer, nou metersmeisje, tempo draaien, maar nee. Gaat toch nog de vlug. Ja. Er is nog werk aan de winkel van Freek Kramer, maar het is nog net in. Zo'n ze takken hier in Nieuw-Zeeland een 4-lap squaltje opstarten. Nou, dan gaan ze een van de beste lepers die het presteert, gaan ze dan als docent. Ja. Maar eerst hier het FK. Nou, we hopen als er de zilveren pols wint, dat er hem net stiekem in de koffer doet.
Maar dat is een wisselprijs. Hij leert voort naar beneden. Ja, hij leert voort naar beneden. Dan is het ondanks dat toch nog een jongetje metersprong. Maar ja. Nee, de man die bewaart de spanning wel voor het allerlaatste moment. Ja, dit is natuurlijk ook iets wat gebeuren kan in de finale. Iedereen die richt zich nou natuurlijk op die 21-08. Dus Christ alles op scherp. En dan kan er ook een hoop misgaan onderwijs. En dat gebeurt nou helaas 5 keer. En ik in de orde finales moet iedereen er nog wat in komen. Maar dat komt ik, ja, je bent maar met één ding bezig. En dat is om die leidende afstand voorbij te leren. De voorronde is weer voorbij. Daar hebben we enorm genoten. Maar van de meesten niet wat te let inschakelen bij de live-uitsturing. Kijk, Linneman zeggen, we beginnen net van niks op jou het waan, beste meisken. Tak hem hier. Gewoon jou het waan. Zorg dat je erbij bent. En de volgende favorietstitel wat kleer bij de vrouwen. Beels echt Jan Teerde Nauta bij de junioren. Op een komen staat. Even zien. Voor beide een heel mooi moment. Ik denk dat Jan Teerde dames gaan voor in het algemeen. Maar ik weet net dat het met Vierli mix is. Ja, er is al even. Maar dat zou het. Om's de beurt. Ik geloof dat het Jan Teerde is eerste. Jan Teerde gaat als eerste. Ja, precies. Ja, dit is een mooi moment om de knock-out uit te delen. Jan Teerde Nauta, kan hij nog een keer vlammen in de finale? Kan hij nog een keer vlammen? Potverdikkie, hij zit bovenin. Ja. Oh, wat had die jongen een topdij. 2 keer dik over de 18 en weg je dit heen. Ja, super. Dit is finale springen. Jan Teerde Nauta piekt op een goede momentje. Ja. En goed voorbeeld doet goed volgen. Zo je zeggen. Wat kan Marit van der Wal in de finale? Wat kan Marit? Deksel, die berg krijgt de volle. En die houdt eigenlijk volledig de spanning erin. Ja. Want alles lijkt nog hier bij de vrouwen. Het is kwalitatief. Nou, ik zie net een drama, maar is het net goed bij de dames en de famkes? Dit wel. Jongens. Zo, nou heeft er hem stil. En nou drukt het er. Je filtert, bliksemkaartjes. Dit wordt mijn Friese titel. Dat moet er denken. En het eindigt op 18,88 meter. En daarmee gaat hij riant onder leiding in de juniorengroep. Maar ja, helemaal zeker is de titel nog net. Nee, maar hij is een heel eind onderwijs. Op basis van hoe er springt, 18:31, 18:29 en nou 18:88. Ja, dan ben je al lekker bezig. Ja. Nou, het was een mooie slotsprong van Jan Teerde. Dat hier hebben we nodig. En dat betekent dat we al met de allerlaatste finale ronde beginnen. Alle finalisten mij nog 1 keer leppen voor de prijzen, de zilveren polsen, de wikselprijzen. Jong geleerd is oud gedaan. De stapje en per tappers, maar de naaie tappers ben al in opleiding gelukkig. Ja, dat is dan ik wel weer tevens op, maar hoeveel werk je dat je de finale mist? Nou, maar even mooi volle belangrijke zaken bezig wezen. Jouw eigen kroost. Isbrand. Keer staan ze nog een keer zo uitspringen, maar dan uit de topkwaai. Ik ben benijd. Hij is opklom vanuit de A-klasse dit seizoen. Verleden die geblesseerd West. Werkt het hem stadig gewoon weer naar boven. Helpt je de finale, dat is al een compliment Burg. Maar zit er nog meer in? Isbrand Galema. Zijn laatste finale sprong. Verdikkie. Ja, ik weer een millimeter werk. Nee, het zit erop, maar hij kan bij een tevreden gevoel denk ik toch waarom zien. Hij had echt Sjellitten wat er ken. En dat wil deze jongen nog graag doen, want Wietse Nauta van Driels, dat krijgt zijn broer 4 springen, maar die wil eigenlijk wel meedoen in het feestje. Precies. Wietse Nauta, kies nou de hechten pakken, kies nou omheen komen. Nee, dat laat het net. En dan maken we dit toch best wel een behoorlijke verrassing nemen in de jongensgroep. Ja, absoluut. Dat is altijd zo. Als je in je leiderstrui springt, dan kiest eigenlijk Joert. Nou ja, alleen nog maar verliezen. Dat hoeft net altijd, maar zie een keer winst van een zandje. En Joert zit het er net in. Sardel van Akker. Die zit mooi heen in het stokje. Deksel, die springt hard op het balsje van Sigrid Bokma.
Maar ik vrees dat het krat minder is. Je ziet hem in een slow motion, want ik denk op het einde dat ze wat de slagen net meer lekker... Je klauwt ze te vallen, ja, dan komt ze er net lekker Let uit. op de achterste voet, die je krijgt. Zo, dan is nog maar het midden zien. Ja, dat baltje goed luidt. In de versichert het bok maar nog niks aan de hand, maar... Zij viert te druk op, ja? Fantastisch FK van deze jonge dame. Want zij zet de grote favoriet zwier onder druk. Maar ze haar krijt net voorbij gaan. Maar dat gaan we vaker zijn, dan laat Balsje naar boven. 13,74 meter voor Pardo van Akker. Prima dingen in haar debuut. Ja. Heel dichtbij. Ja, is natuurlijk wel tevreden. En zorgen voor een stukje spanning. Bij de jongens. En bij de famkes. Naderen wij de ontknoping. Maar eerst natuurlijk Sietse Bokma. Wordt ken Sietse Bokma. Volgens mij lepte hij zijn PR hier in Weesem. Oh, dat zou samen kennen. Ja. Mij uitsprong. Precies. 20, zo'n 60. Ja. Ja, het is hier net genoeg voor de titel, maar had er daar in de buurt komen koer. Dat zou mooi wezen. Sietse Bokma. Kan er nou één keer die stok in de macht krijgen. Sietse Bokma. Weer een hele degelijke sprong. Ja. Maar net genoeg. Maar hij kan dit in de boeken dekken. Hij zit in de meest memorabele finale ooit op het FK. En hij dacht er gewoon niet mee. Jarig Wienstra bij de jongens. Kan die nou wat doen? Nee, net. En dat betekent dat de eerste Friese kampioen bekend is. Want Hessel Haastra, die wint de jongensgroep. Ja, fantastisch. Hij had het hele seizoen er al zien omgeknakt. En nu staat er gewoon op het heegste treedje op het FK. Bente Vlas bij de vrouwen. Oeh, die komt echt weer boven op het baltje. En dan is Sigrid Bokma echt alweer van haar eerste famkestitel. En waar weet, want zij had nog een sprong. Waar weet, kan zij zelfs nog een onval doen op die vierste afstand bij de vrouwen. Sigrid Bokma. Ja, dat springt lekker. Je bent al kampioen. Dus ik kan nou alles weg hier, want... Hij stond wel in de gaten dat afdeling het Heidenskip momenteel er heel aardig voor staat. Sigrid Bokma, afdeling het Heidenskip. Hessel Haastra, afdeling het Heidenskip. Olga Galema, afdeling het Heidenskip. Dat wordt altijd zo bloed, wordt dat een gezellig ritje in de bus. Ik ga jij dat de bus dit hier wat letter voortzoeken. Ik snap het wel. Ja. En dit is een verrassing, hè? De nummer 3 van het klassement. Hij springt op die twakkamp dus. Zijn prachtige PR Sontje 21. Maar wint uiteindelijk maar in een potje dit hier. Hessel Haastra. En dit is dus zijn tweede potje. En dat is een hele mooie. Nou had je dan toch een potje uit ziekje dan deze man, hè? Ja, Griep Sjerk wint het 3 juli. 15 meter 86. En nu is 16 meter 31 genoeg. En misschien kan er zelf nog wat bij op van. Maar ja, we komen nu bij de absolute climax. Want dit is de nummer 3 in de topklasse. Naert Bronsma voor zijn allerlaatste sprong op dit FK. Het hoeft maar één keer te lukken. De Pools hoeft maar één keer stilstaan te blijven. Dan toch Naert Bronsma weer volledig mee voor de haatprijs. Maar lukt dat, Joert? Deelst de Sigrid Bokma haar eerste sprong eerst door. En ken die nog verbetering? Ja, zo dan ben je waardig kampioen. Naar Bronsma van zijn laatste finale sprong. Die gaat nou aardig heen, hè? Komt er een stuk verder. Oeh, ja, hij komt wel verder. Maar het is net genoeg. Hij had een prachtige wedstrijd inlitten. Bekroning op een ijzersterk seizoen.
Maar ik vrees dat er genoegen nemen moet met het derde plak. En dan is er altijd mee, hè. Maar dat zullen we net in beeld. Hessel Haastra, dat is volle belangrijker. De Friese jongenskampioen. Hij zelf direct nog een schepje. Nee, dat hoeft ik net. Een geweldige winnaar, Hessel Haastra. Hij wint zijn eerste Friese jongenstitel. Heel mooi bier dus voor Hessel Haastra. En Sigrid Bokma, ze komt ook 4,72 meter. Wils we nog melden kennen dat Sigrid Bokma haar laatste finale sprong broekte om 14,72 meter te springen. Zullen we hier Hessel Haastra zijn allerlaatste sprong. Wittende, ik ben al kampioen. Hij mij die Friese jongenstitel beschreeuwen. En dat is een eretitel. Ja. Goed, de juniorenfinale nog en de vrouwensfinale. Ja, lekker in dit. Dus nou maar eens even nog uitdenken. Het is een hele rustige jongen. Weliswaar DJ, dan denk je dat bij feestnummers. Het is een feestnummer, absoluut. Maar bescheiden, en dat zie je te mens. Hij denkt er dus even rustig over na. Bij mij zie ik op voor een historische sprong. Want dit is de allerlaatste sprong van Bart Hellemold op een Fries kampioenschap. Hij kondigde vlak van de wedstrijd aan dat hij na dit seizoen ophoudt bij top 4 leppen. Het kan bij ons als een redelijke skok oer. Verrassend. En jouwt des te meer sjeu aan deze sprong. Want wat hij verneerd met wan is wedstrijden winnen in de allerlaatste sprong. Ja, die spectaculaire vijfde poging van Bart. Vorig jaar met name het hier daarvoor legendarisch. Bart Hellemold. Kan er nog één keer vlammen. Bart Hellemold. Nee, dat slag het net. En dat is voor hem bijzonder spittig. Wij nemen afscheid van een ambassadeur van de vierlepsport. De onbesprutsenleider. Werd hij kwam. Iedereen wist, dit is de man, de te kloppen man. Mooi hè dit. Hij krijgt een steende ovatie. Dit zijn de piekenvelmomenten. Ja. Dit zullen we ook gruwelijk missen. Tak hem hier. Hij wint hier zijn tweede titel bij de senioren. En het stokje wordt oerdroegen. Nou nog, on galen, maar die ex-inlijste sprongmeisje zil. Hij probeert het nog, komt voorbij de zonnetje. Maar in 1888 hebben we nog gekregen. Hier gaat een brok vierleghistorie, jongen. Ja, absoluut. Nog altijd de enige man ter wereld ooit die het oer de 21,5 meter kwam is. Dat die het zelfs 3 keer. Eerste Fries doet een joggetje meter. Eerste Fries doet het 20 meter. Eerste Fries doet die in het 20 meter. En wie wint dit hier nog? De eerste Fries doet het 22 meter. Want hij had dan afscheidstoernooi. De komende wedstrijden. Gelukkig hebben we nog een NK in Griepsjerk en nog een nationale competitie. Dus. Nou ja, met Heidenskip ook om de basis te doen. Dat is een Nederlands record sprong. Ja. Maar dit beeld zullen we takken hier net weer. Net in deze vorm. Voor Aken Talsma. En dat nog rustig bijna. Ja, wat moet je nog zeggen? Met de vierde zat je 28 om het einde van een tijdperk. Team Reset, Bart Hellemold kopman. Baanbrekkend werk verrichten. Meters verlijn. Wils we nou echt bij de climax komen van de vrouwensfinale met Akke Talsma. Kan Akke Talsma nog een keer stunten en Marit van der Wal schrikkelitten met een vierde afstand. Akke Talsma. Akke Talsma. Die daar het correct te volgen. En dus is Marit van der Wal voor de tweede keer in haar carrière Fries kampioene bij de vrouwen. Ja, ik ben zelf wel het Heidenskip. Dat speelt misschien een beetje mooi, maar deze. Nou, deze man is winnen. Ja. Maar zijn allereerste sprong waar hij dat tocht. Maar hij wil graag nog eens verder. Ja. Hij zei, ik ken het Nederlandse record voorbij. Orne Galema kiest nog 1 keer zijn eigen in de stap komen. Nou, dat slag het hem dan net. Maar oh, wat is dit een fantastisch afskeer van deze man.
Hij kondigt het al aan. Dit wordt mijn laatste FK. Ik wil graag nog één keer vlammen. Goh, wat hebben we hier een stel baanberekkers aan het werk doen. En wat Hazes bedoel mij een fantastische vierlepperij. De tweede steende ovatie hier. Het ken het op. Dit is nogal een memorabel FK. Goh. En nu ben ik benieuwd. Want Takemir denkt hij vast nog eens op het moment wie ik nog maar in Nederland. Want ik ken hem 2 keer op regen winnen. De camera te pakken. Hè? Renske komt er nog een keer. Die denkt hier bij u voorbij. Ja. Maar ja, die zorgt ervan dat het goed gaat. Laten we nog even zien. Want het is nog net helemaal in bij Freek Kramer. Want die kent nog wel eens een verrassing in pakken bij de junioren. Ja. Freek Kramer had er toch uitklimmen kunnen. Dan kan er echt een heel eind komen. Maar dat slag het net. Jongen. Ja. En dat betekent dat Jan Teerde Nauta van Driels op sublieme wijze de juniorentitel pakt hier op het FK. Ja. De vreugde van het leven. Isbrand, Orne en Hannes. Ja. De ijsziekers, de sledgesprengers, maar ook de vierleppers. Een prima stel. Ja, daar is de vrouw. Die hier gelokt dat ze hier met Keertsen de eerste omloop eruit veegt worden. In mijn naam. En dus koers hier bijwijzen. Ja. Sneu van haar, maar aan de andere kant. Wat is er nou mooier om hier te wijzen? En zo die 16 meter er nou eens een keer bij komen. Hè? Ik bedoel, maar het kan vrij uitwerpen. Zij is ik eergevoelig. Ja, zij zullen nog wat snel laten willen. Marit van der Wal, laatste finale sprong. Komt er dan nog 1 keer een top afstand uit? Nee, maar het hoeft ik al een keer net. Want de titel is binnen. Ja. Die eerste splinternieuwe wikselprijs. Die gaat naar het Heidenskip, naar Marit van der Wal. Ja, justjes minder dan vorig jaar. Toen werd 54. Nou 52. 30. Jongen. En zij komt er dan plotseling haast een eind aan dit FK. Want er is nog 1 eresprong voor de man die het intussen al weet dat hij Fries kampioen is. Ik hij mij nog beziekje om zien winnen de afstand nog wat meer glans te gaan. Ja, Jan Teerde kreeg gelijk. Hij juist er in het Philiapcafé zei er al, ik hoop op Hudde wien. Want dan kreeg Frederik het moeilijk. Ja. Nou, die wien, ik weet het niet eens die van zijn grote invloed weer. Maar hij wie er wel. En dat heeft misschien toch ook een beetje in het kop gespeeld bij Frederik Kramer. Ik weet het net. Maar Jan Teerde, die coole kikker, die had het hier. De Friese kampioen, Jan Teerde Nauta. Kan hij nog 1 keer banen? Nou, de Polsgis geeft hij perst even een sprankje voor de plaatsje van Even de Wilstra. Ja. En dit is een mooie kampioen, ja. Absoluut. Je wordt absoluut de beste bij de junioren. Valt niks op uit te dingen. Terecht kampioen. Zo, even een tuut van Mem. Ja. En dan ben alle kampioenen bekend op dit, ja, toch wel legendarische FK op Nota. Het zal niet benijden hoe lang we wachten matten op een finale die vergelijkbaar wordt met wat we eerst jongen hadden. Ik denk dat dit zo'n uitzonderingsgeval is, was het 1 keer in de Safel hier een keer treft. Absoluut. Dus ik denk dat we volgend jaar weer even resetten moeten. En toch, je weet het nooit, maar dit weer een busterbaarlijk FK bij de senioren. En dat is toch, hè, ik bedoel, ja, daar kon je toch voor als je nou fantastische wedstrijd. Finale iets wat teleurstellend, omdat iedereen hem stikken biedt op die 4 afstand. Maar uiteindelijk de 18,88 meter van deze Jan Teerde Nauta, dat weer een sublieme sprong. Ja, ja. Ik zie het boek, maar verbeteren gaan. Nee, verbeteren gaan net meer. Kwam nog dat 14-2. Ja, verbeteren gaan wel, sorry. 14-2. Ja, en dan willen we heel graag natuurlijk de reacties jaren van de mensen waar het juurt al om gang. En de man die het Assen emigreert naar Nieuw-Zeeland en hier zijn tweede zilveren pols op regen pakt, die is nou bij Gerrit de Boer. Arne Galema. Er waren hier 2 mensen die het afscheid namen en dachten van wij willen het nog 1 keer winnen. Dan was het verleden dier en daar slagen ze er nou in. Nou, allereerst vanzelf, dat is een fantastisch gevoel. Ja, super. Ja, geweldig. Ja, nee, dat, ja, ik ken niks ooit nog steeds.
21 meter 18, de allereerste sprong. Wat dacht je toen? Ja, het is droomstart. Ja, dat is... ja, natuurlijk, er winnen wat dingen te verbeteren en ik kwam iets te heeg uit. Maar ja, zo'n start en dan heb je gelijk zo'n ontlading. Maar ja, dan best wel de focus wat kwijt voor die volgende sprongen. En ja, daar heb ik wat moeite mee. Je moet toch weer echt... Ja, wist of... kerst nog verder en dan ben ik meestal niet doorheen kennen en dat wist. En, maar verder, ja, super man. Zo'n sprong, zo'n FK, ja, je droomt je van. Ja, maar dan had je vanzelf wel in de gaten, ja, dit kan hem al wezen. Ja, tuurlijk. Ja, 21.08 is echt een hele aan, ja. Dat is echt een baarsprong. Ja. Ja, nou, zei al, dat is wat apart voor zijn wedstrijd. Maar dan mag je toch wel met hulp de spanning nog zien wat er nog gebeurt. Want Bart kent vanzelf en dan hoor ik nog, maar zeker Bart kent nog verder. Ja, ooit dan heeft misschien wat meer spanning van, nou ja, ik moet zelf nog presteren. Maar ja, nou is het meer ja, wat de gehoor. Ja, als je er zelf net doorheen gaat, dan heb je het nog steeds supergoed dien. Het is... Maar ja, ik heb er graag verder gaan, maar het slagen krijg ik niet. Wat een droom om zo'n afscheid te nemen. Ja, het is geweldig. Met een K, ik een jongensboek, maar er komt absoluut nog een tweede deel, Joert. Ja, geweldig. En een groot feest deze keer? Ja, absoluut. Het is altijd een groot feest hier. Ja, nee, Ik wens je daar een alle machtige succes in Nieuw-Zeeland. En we hopen dat we hier ooit die werperskansen zien, want dat is zo mooi weer. Ja, nee, dat heb ik natuurlijk wel in achterhol. Voor mij, ja, ik vind het machtig mooi. En, ja, ik het mijn hele leven aan ken, dan wil ik het mijn hele leven aan. Wat ik dan nog vond dadelijk, want Bart Helmholtz stiert je rek. Want ja, dit bent toch de man van het verhaal, Joert. Dat ken het hoor. Ik bedoel, Arne gaat voort, hij wordt kampioen, daar is hetzelfde erin. Ja, ik wil graag zo starten als Arne goed starten is natuurlijk, ja, natuurlijk. Dan maak eens van de wedstrijd bekend, waar het onder de wedstrijd bekend maken. In de pauze had het publiek het jet. Ik hou ermee op. Maak het dat de wedstrijd heel was? Ja, de finale natuurlijk wel. Want de droom is om zo aan het eindigen natuurlijk. En, zeker hier in Weesum was dan graag nog één keer op het podium staan. En ja, dan is het echt definitief. Hè? Als het omgeroepen wordt, dan is het wel even slikken. Dan denk ik, ja, er is no way back. Dus ja, dan ik beter springen moeten. Ik kan altijd wel beginnen. Ja, nee, dat zijn mijn beulen van mij. Oké. 20 meter draaien, prachtige afstand. Dan denk ik van, nou ja, dan begin je goed. Dan krijg je wel hoop, denk ik. Nou ja, we hebben van de weekend natuurlijk al aan. Dat de eerste 2 insprongen goed binnen. En die winnen aan het 80% denk ik. Ze winnen net perfect. De laatste weer perfect. En ja, als de eerste sprongdeel zetten we, dan kun je bouwen. En wie hoe dan weer wat ziekje. En dan ja, er net zo had ik wel. De stok ging soms ik nog behoorlijk heen en weer. Wie was een vlaag, dan zie je die stok aardig heen en weer gaan. En dan zie je een soort, maar die insprong, ja, misschien heeft het wel invloed gehad. Ik weet het niet, maar En dan is het zelf heerlijk dat als die 21 al steen haast en dan mag je toch nog maar aan de gang. Ja, nee, maar 21 Iepening, dat is natuurlijk fabuleus. Dat is eigenlijk een beetje min manier, zoals hij begint te springen. Dus dat is, had het uiteindelijk al was, joh. Nee, ja, als zij Iepening is, dan ben je herenmeester en dan had je terecht gewonnen, joh. Toch had ik een gevoel van, het is ik wel weer een prachtige afscheid. Arne, verleden die zijn eerste titel, nu gaat er voor 21 meter 8 pakt er in tweede. Ja, hoe het ik ben of keer door Hastel nog een Friese titel, 2 bij de junioren, 8 Nederlandse titels, 2 bij de junioren. Wat dat dan er markeert neer aan die palmarès. Nee, en dat is wat tussen hier natuurlijk al heel lang de keuze al maken. En maar Arend best al heel lang team, best al heel skoft. En ja, die beziek je dat dan wel eens in te verhogen. En zei van ja, maar Sjurk is achteruitbak. Nou, daar ben ik gewoon heel slecht in. Zeker op het moment dat ik zelf nog aan het springen ben. En dan Sjurk eigenlijk alleen maar vooruit of naar het moment van no. En dan wil ik alles winnen. Dus nou ja, misschien dat aan september langzaam begint in te dalen. Dag Matt, ik neem ook wat even vragen. Wat is nou de reden dat je er aanstaan mee ophast na dit seizoen? Ja, dat is toch de mate van werk, arbeid die ik leveren maat om 4 te kunnen springen. En vorig jaar ga ik gewoon de keuze maken. Ik ga nog 1 keer beziekje echt weer om te komen. En als dat lukt, dan zien we per FK hoe we verder gaan. Maar toen vrij gauw in het seizoen hier ik al wel in de gaten. Ik denk, ja, de Beurler kan dat gewoon net hebben. Die hele dikke klappen. En het Nederlands record, ja, daar ga ik gewoon 2 weken les van houden. En, ja, ik ben een lepper, ik wil domineren, ik wil vol mij doen. En dat ik dan 1 keer met ons record spring en vervolgens 6 wedstrijden amper een finale kan halen, ja, dat is voor mij net bevredigend. Ja, het is wel prachtig dat record, ja, 21 meter 64. Man, ik wil je en Weide gewoon hartstikke bedanken. Ik nu namen van het lepperspubliek. En we gaan Joert ik weer van je meneer te kennen. Bedankt. Graag gedaan. Bedankt, Bart. Best wel vaak, de baas, hè. Ja, een topduo. Dat zullen we de komende jaren
Ja, de mannen wennen die binnen er net bij. Maar er binnen gelukkig nog een hele grote talenten. En een van die talenten staat nou bij Gerrit de Boer. En dat is de winnares bij de vrouwen, Marit van der Wal. Marit van der Wal, allereerst gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Wie interieus erover? De titel die moest er komen, nou is het er. Hoe blij ben je ermee? Ja, super blij. Ik hier dit zo nodig. Het NWM heb ik al wennen het woen. Vorig jaar ik net. Vorig jaar heb ik net 1 kampioenschap woen. Terwijl ik toch flink onder leiding ben met mijn leiderstrui. En toch eigenlijk best een soort wedstrijd woen. Dus ik ben al wel blij dat ik nou wel die leidende positie kan nemen op het FK. De grote favoriet en dan met de titel voortgaan. Ja, dat is hartstikke mooi. En terecht natuurlijk. Maar ja, de spanning is toch heel groot. Maar zo'n FK, dat is veelst. Ja, maar hier interieus er nog hoor. Die vrouwen die kennen maar net 4 springen op een FK. Ik het slagen dat we net. 15-32 is een winnende afstand, maar ja, het kan volle verder. Zeker heel middelmatig. Ik heb net eerst 15-32 in mijn klassement in. Dat is al keer heger. Ja, die druk, dit zat vol en dat die op zich niet hele ideale omstandigheden. Want het waren best nog wel hut. Het eerste ik wil in de famkes, die waren nog gauw fit. Dat is natuurlijk zonde van zijn wedstrijd. Maar ja, voor 4 afstanden stilstaan is het net ideaal. Nou goed, die Nederlandse record, dat Nederlandse record hasten, dat haast dit hier sprong, centimeter 58. Die dame komt je weer op een borden te staan. Ja, dan mag je toch spreken van een succesvol seizoen of net. Is dat nou echt zeker een succesvol seizoen? Maar wat minder ik dan net? Nee, dat is weer. De NK komt er nog gewoon, dus dan houden we dik weer in de gaten. Maar in ieder geval, dit is in de boes. Zeker, hartstikke mooi. Maar het bedankt. Graag gedaan. Nog even beide. En er binnen zelfs nog volle meer kampioenen. En die sammelen haar alle keer in de buurt van mijn collega Gerrit de Boer. Wordt het denk ik een Big Leagues van de kampioen bij de jongens. Hessel Haanstra van het Heidenskip. Ja, Hessel Haanstra allereerst bij de jongens, het kampioenschap. Gefeliciteerd, succes. Tevreden? Ja, over het algemeen wel tevreden, ja. 16-31. Beste sprong. Mooi afstand toch? Ja, over het algemeen wel, ja. Toen ze hem sprang, dacht toen was dit kennen moest wezen? Ja, ik hier al het laatste stuk van de stok ik dan een misgreep. Dus daar schrok ik wel een beetje van. Maar uiteindelijk toch nog een goede sprong maken. Dus toch wel tevreden. Viel dat nou Fries kampioen te wezen? Ja, geweldig. Vooral als laatste hier bij de jongens te springen en toch nog het FK te halen. Dat is veel te geweldig. Spannend op het einde? Ja, zeker spannend. Toch even een oude wachtje wat hoorde jongens. Had hij er kon heen gaan, maar uiteindelijk net. Dus toch nog wel spannend. Dan had de jongen niet ervan. Dank u wel. En Sigrid Bokmeijer, Rick, ja, we hier die een beetje verwachten. Doe ik? Nou, ik heb Sander ooit iets net doen, dus die net heel zeker ook al winnen zoeken. Maar ja, ik ben wel heel blij mee. En maar die afstand? Nou, ik ben wel blij dat ik die laatste sprong nog 420 hier, want ja, ik hier misschien nog wel 4 volt, maar dat is prima afstand. Je bent van een titel die telt gewoon en dan is deze afstand best er waar. Ja, klopt. Die trek je 84 hier natuurlijk wel wat zuterig stiend, maar 420 prima. Verneemt zich dat meesten volle meer van die verwachten sinds het die 16 sprong haast? Nou, het valt op zich wel mooi, want ik heb nog maar 1 keer 16 meter sprongen, dus ja. Deze is in de boes. Ja, klopt. Ik geniet ervan. Bedankt. En wilst het publiek allemaal opmaken van de prijsuitreiking, missen we natuurlijk nog 1 naam en net de minste. Want bij de junioren gaat de titel op indrukwekkende wijze naar Jan Terenauta van Driels. Jan Terenauta, ja, hier is er zelf nog wat rekening mee houden. Want ja, de gangs net als favoriet joert het kampioenschap van start. Nee, nou ja, Waans is slecht sprong en het hele seizoen eigenlijk net goed. Alleen ja, ik kan Waans niet uit, maar erin en het woer net. En dus ik zou toen zien trainen. Nou hebben we nog een keer getraind, maar toen weer het begon te raaien. Dus ja, nou nog net tevreden natuurlijk. Tevreden om werpen baten met mijn broer en nog een maat. En ja, aanloop weer goed, dus ik heb een goed gevoel heen. Dus je komt uit, ja, de insprong en je begint een voet met een mooi centimeter. Je houdt vertrouwen en ja, dan kan je uitbouwen. En toen die 18-31 op het boord kwam, dacht je dan oei? Nou ja, ik dacht een goede sprong. Ik wist gewoon, ik ga net wat finale sprong. Dat zit gewoon in je achterrol, dus ik denk van, nou, wij een stukje verder. Maar 1830 is een sprong, nou, dat kan Freek springen en Bobby ik. Dus ja, ik voel wel richting mijn PR die kant op. Dat is net helemaal leuk, maar ja, 1888, dat bij ons sprong, dat springen die mannen denk ik samen. Dan moet ik perfect gaan. Ik vind dat stiert, ja, maar een kampioenschap 1888 kan best met thuis komen. Ja, de beste sprong, ja. Binnen mensen net. Prachtig mooi zo'n kampioenschap. Hoe lang meest nog?
wat wij hier nou. Dit is met tweede hier. Vorig jaar mooi tweede worden. Nou ja, en ziet het fantastisch doen vorig jaar. En dit hier eerste, dus ja. Dat is fantastisch. Ik zou zeggen, een prachtig mooie toekomst hier nog. En mooi dat je er in wijze koers geniet zit ervan. Ja, dankjewel. Bedankt. 5 prachtige kampioenen hier in Weesum in een toch wel indrukwekkende FK om meerdere redenen. We nemen afscheid van 2 iconen in deze sport, Arne Galema en Bart Helmholt. Beide zetten om verschillende redenen een punt achter haar topsportcarrière. Ja, graag muziek om... Dit binnen de 5 Friese kampioenen. We beginnen in de famkes-categorie. Daar is de winnares, is de met 4 meter 72, Sigrid Bokma. De foto's natuurlijk. Er komt eerst de kroos. Dit wordt Utrecht uit naam van de gemeente Littense Vrouw Lienburg, de burgemeester. Zij heeft dus ook het maken voor die nieuwe wikselprijs. Voor haar dus de kroos. En ik wil even die wisselprijs. Ja. Tot de wisselprijzen inderdaad, commissaris van de Koning. Hij de wisselprijs. Geweldig. Hey, super hier. Geweldig. Hartstikke mooi natuurlijk. De medailles. Er is ook altijd een medaille bij. Die komt in naam van de voorzitter Annemarie van der Meij. De nieuwe voorzitter van de Philip Accommodatie Weesum. En in naam van het FLB de handdruk van Jouke Jongsma. En dat die gouden is, dat weet ik eigenlijk net. Zo'n mooie bekomstigheid. Ja, een applaus, Sigrid Bokma. Blijkt de jongens toch iets wat wel verrassend. Maar hij wint het al, maar 16 meter 31, Hessel Haastra. Ja. Het net vaak niet veel op heeft gedaan. Het is dank je. Net vaak. En Hessel Haastra, voor hem inderdaad. Hartelijk dank je jongen. Dank je wel. Geweldig dingen. Tegenover jou. Geweldig. Top. Dank je wel. Jongens, natuurlijk. Voor hem heb ik de medaille, want die wisselprijs, ja, dan zou ik het wel aan. Dat is de wisselprijs, dus een beetje terugleven. Die niet elke keer zo zingen. Maar die medaille, die is blijven. En die andere, die wil ik graag hebben. Ik ben gewoon helemaal volhouden, maar hij heeft toestand. Ja, dank je wel. Gefeliciteerd. Kampioen bij de jongens, Hessel Haastra. Weer maar de kampioen bij de junioren. Hij wist het in, maar een prachtig huisval van 8 meter 88, Jan Terenauta. Zo, hier fans. En veel compleet. Dankjewel. De Tolsen. Driels wint ook wel. Nou, toch nog een paar fans, hè? Ja, toch. Dankjewel. Dankjewel, jongen. Dankjewel. Prachtig, wel. Dankjewel. Top. Dus Jan Terenauta, toen heeft hij Mikkel heel erg moeilijk maken. Voor een uurtje 40 te springen. Ik voor hem inderdaad de première. En natuurlijk de felicitaties voor jou. Mooie hartstikke. Ja, super. Dank u. Van belang. Applaus, Jan Terenauta. Hij wint de Dan weer naar de categorie vrouwen. En daar wint voor de tweede keer de Friese titel te bemachtigen. Maar 15 meter 32, Marit van der Wal. Dankjewel. Voor haar ik de kroos. Ik voor haar natuurlijk de wisselprijs. Hartelijk gefeliciteerd, joh. Dank je. Een keer in Rusland en dan wederom nog een keer een medaille erbij. Super, dankjewel. Ja. Nee, we beginnen er in Burger wel even nog, hè? Ja, hè? En gefeliciteerd. Dankjewel. De handdruk. En vorige keer wel dat is mooi op de boer. Nog een keer het volgende natuurlijk op het beeld. Ja, absoluut. Ja, applaus voor Marit van der Wal. Bij de vrouwen. Ja, en die staat er niet. Ook zo mooi op het beeld. Ja, prima.
Dankjewel voor de tip. En dan gaan we inderdaad naar de winnaar bij de senioren. Hij wint de win, maar 21.08 voor de tweede keer achter elkaar. Orne Galema! Ja, het is een allereerste sprong. De winnende sprong te wijzen. De belangrijke verwachting. En ik ga Ja, ben ik eens. Mevrouw Limburg. Nou, dat is een smile van oor tot oor, hè? Ja, komt die bekend voor? Ja, wel. Top, jongen. Genoten van jou. Mooi. Een uur of 3, dus het die finale helemaal aankrijgen. Kerstfeest voorzitter, mevrouw van der Meij, van haar medaille. En natuurlijk jou, Jonsma, die ons vaker Orne feliciteert. Orne Galema op het heegste treedje moet ik zien. Tweede officiële 21 meter sprong uit zijn leven. Het is zo'n post voor de Friese sport. Voor de mooie, ik natuurlijk naar Orne Galema. Dus die prijs zullen we eerst betrekken. Voor Orne Galema krijgt hij die zilveren pols voor 21.08. De tweede beste sprong op een Fries kampioenschap. Voor hem de zilveren pols. Ja, ik kan ook nog even horen. Maar die komt erbij. En dat was laatste, de nieuwe prijs die we natuurlijk net vergeten. De nieuwe wisselseprijs voor een eerste vrouwensprong. Die dient naar Marit van der Wal. Ja, 50 meter. Is dus goed maken dus van Limburg. Die dacht met de prijs voorkomen. Maak het op de glijs. Nou, dat is hem de splinternije wikselvlies van de vrouwje. Ja, als je hem horen willen, dan moet je hem 3 keer op Riegen winnen. Of 5 keer in totaal. Nou, maar het is nog jong, dus waar weet. Ja, het zit erop. Het FK 2000 section, wat de boeken ingaan zal als een van de meest opmerkelijke FK's. Net alleen nog door de prestaties, maar ook door het aanskiën van een paar iconen in de sport. En dus is het heeg tijd om nog even na te praten met uw analist Hendrik Murk-Haastra en presentator Gerrit de Boer. Ja, het Fries kampioenschap, het 60ste Fries kampioenschap. Het zit erop en verrassende winnaars, emotie, mooie winnaars, 4 afstanden. Ik denk eigenlijk dat we wel een mooi kampioenschap zien hebben. Hendrik Murk, wat vies dat ik? Ja, een fantastisch kampioenschap, hoor, kan we het zeggen. Het wie alles erop en eraan, er zit spanning in. Fantastische topsprongen en 4 geweldige kampioenen. En met winnaars ben ik verliezen. Dus ja, Bart en Arne, de beide afscheidsmannen, je moest verliezen. Ja, en toch, die eerste finale sprong van Bart. Die markeert zo'n verschrikkelijk misbied, en giet die rug. Nou, dan komt er heel dicht in de buurt. Of ik denk zelfs dat er juist door die afstand heen giet. Maar dat gebeurt net. En dus is Arne voor de tweede keer de zilveren polswinnaar. Geweldig. Wat zal dit meest bijblijven? Joet, in de breedte. Bij de senioren vooral. Ik bedoel, het jochentje 42 de limiet is. De drempel van de finale. 3 man over de 20 meter. Geweldig. Ja, en het afskiën van Bart, hè? Ja, natuurlijk. Ja, nee, dat ik natuurlijk. Absoluut. Maar als je door de sport in het algemeen hebt. En Bart, ja, daar ben we toch een beetje stil van. Dat is zo, dit weer dan. Maar dat takken meer zonder hem. Ja, het is een hoofdstuk wat we afsluiten moeten. En dat is jammer.
Maar juist daar zit ik bij de jeugd. Er komt weer een achterland aan. Het leert hem zil er ook in. En er zal toch op een gegeven moment, ik zonder Bart, ooit 22 meter sprong worden. En ik moet ook bedanken met die hoopvolle woorden dat de toekomst zichzelf nooit zo zwart is als je soms even denken. Want we zijn al een beetje melancholisch omdat Arne Galen voortgaat. Omdat Bart Elmond er na dit seizoen mee ophoudt. Daarmee komen we aan het eind van dit kampioenschap. Het weer een mooi kampioenschap. Gelukkig ging het knap, maar het waren een beetje wetter. Maar het hoefde net al stilstaan te komen. Wij hebben het graag voor jou, die een Hendrik Haarstra en ik. Jeremy Freek, wij maar de commentator. De hele technische ploeg, met Timo Brinksma als regisseur. En wij hopen jou takom hier weer aan het taststel te treffen op die 2 augustus, 2 zaterdag in augustus.